Dit is Lucas on Air. Welkom bij de eerste locatie-uitzending van Lucas on Air in de geschiedenis van het programma. 3 uur lang, live, vanuit de muziekgieterij Maastricht. Wie gaat er vandoor met de Limburgse Popprijs? Lucas beschouwt voor met de genomineerden. Live tussen 2 en 5 vanuit de muziekgieterij. She'd rather wear a pair of cut-off jeans than a fancy evening dress. And with her windows rolled down and her hair blown all around, well, she's a hot southern mess. She'll take a beer over white wine and a campfire over candlelight. And when it comes to love, well, her idea of a romantic night is listening to old Alabama and driving through Tennessee. Little Dixieland delight at the right time of the night. She can't keep her hands off of me. Now we're rolling down an old back road. I got the steering wheel in one hand. We'll find a hideaway where she and I can play in Mother Nature's bed. Now we're listening to old Alabama, parked somewhere in Tennessee. Little Dixieland delight, and it feels so right, and it's love in the first degree. Forget about Sinatra or Coltrane or some old righteous brother song. Hey, even Barry White ain't gonna work tonight. If you really wanna turn her on, Play some back home, come on music that comes from the heart. play something with lots of feeling. 'Cause that's where music has to start. Now we're listening to old Alabama, and we're driving through Tennessee. A little Dixieland delight, and it feels so right, and it's love in the first degree. Yeah, you know we're listening to old Alabama, driving through Tennessee. A little wild lady white, the right time of the night, oh, and she can't keep her hands off of me. Old Alabama van Brad Paisley hier in de eerste locatie-uitzending van Lucas on Air in het geschiedenis van het programma. Van harte welkom, 7 december 2025. En ja, het werkt allemaal, het staat allemaal. Wij zijn hier live vanuit de muziekgieterij. Dus ik heet Maud en Evie ook van harte welkom. Welkom dames, leuk dat jullie er zijn. En het is al lekker vol aan het stromen hier bij de muziekgieterij waar we zijn. Ja, het publiek is al aardig binnen aan het komen. Het gaat een hele leuke sfeer worden volgens mij vandaag. Ja, inderdaad, het gaat heel erg leuk worden. Het is vanaf ongeveer 1 uur begonnen hier het netwerkevent. Yes. En we tellen eigenlijk vandaag af naar de Limburgse popprijzen die straks om 5:30 worden uitgereikt. Evie, van jou de vraag, wat zijn die Limburgse popprijzen precies? De Limburgse popprijzen zijn eigenlijk ook gewoon een viering en een erkenning van de Limburgse muzieksector. Gewoon te laten zien wat er allemaal gebeurt, te kijken wat er allemaal, ja, welke prestaties iedereen behaalt. En dat gewoon echt even in de spotlight te zetten. En de mensen die zich daar het afgelopen jaar eigenlijk het beste voor hebben ingezet, die krijgen een mooie erkenning. Ja, zeker. Onder andere het programma Lucas on Air, dat wist ik eigenlijk helemaal niet. Toen, dit idee hadden we al heel erg lang om deze locatie-uitzending te maken. En later in dat hele proces hoorde ik pas, oh ja, je bent ook genomineerd voor de prijs zelf. Dus goed, deze Mooie uitzending samenkomst. Ja, is van 2 tot 5 inderdaad. En dan straks om 5:30, dat is via alleen tv te volgen, is de uitreiking zelf. Maud, jij overziet het ook vandaag allemaal hier
op de popprijzen. Loopt het allemaal volgens plan tot nu toe? Ja, tot nu toe wel, maar de grote ster achter de schermen is Isabel vandaag. Die heeft het uiteindelijk allemaal georganiseerd en we hebben vooral inhoudelijk in het programma meegekeken. Oké. En iedereen, de ruimte zit allemaal vol, de gesprekken zitten vol, druppelt steeds drukker binnen, dus dat is alleen maar een goed teken. Ja, want daar zitten wij nu ook. Wij zitten hier op de playground in de muziekgieterij. Dat is de eerste etage. Beneden straks wordt de uitreiking gedaan. Maar hier is eigenlijk de hele middag al een netwerkevent. Ja. Heet dat. Wat houdt dat dan verder precies in? We hebben ervoor gekozen om een aantal panels te organiseren. Dus daarin vooral gekeken naar wat zijn relevante thema's voor muzikanten, maar ook voor young professionals. Dus de mensen die zich achter de schermen willen inzetten in de muzieksector. En we hebben een stukje mentorsessies. En dat vind ik zelf ook vooral heel bijzonder. Dat zijn allemaal mensen uit de sector, van Limburg tot ver daarbuiten. En daar kun je eigenlijk gewoon heel simpelweg 10 minuten met iemand gaan kletsen en daar tips vragen. Ja, inderdaad. Ik heb al flink wat mensen voorbij zien gekomen die in het verleden van mijn show aan al zijn geschoven als gast. En die waren er ook wel erg over te spreken. Dus die zijn eigenlijk al hier de hele dag. Precies. En dan straks schuiven ze door naar die netwerkevent. Dus, of naar de echte uitreikingen. En wat het ook is ja, ze lopen hier eigenlijk al de hele tijd rond. Dus we gaan ook proberen iedereen aan te laten schuiven. Iedereen lekker gezellig mee te laten kijken. En zo een leuke uitzending te maken tot 5 uur. Wanneer we dus aftellen naar al die genomineerden. En dat is ook een beetje het doel volgens mij van deze popprijzen. Jullie nomineren echt heel veel mensen. Hè? Ook in het albumcategorie, in het songcategorie. Ja. Waarom pakken jullie dat zo aan? Nou, we willen gewoon breed laten zien wat er eigenlijk allemaal gebeurt. En iedereen kan eigenlijk ook zijn eigen nummer insturen naar onze release Radar Limburg. Dus dat is gewoon een formuliertje in onze Instagram bio, kan iedereen aanklikken. En daarin kan iedereen die zijn nieuwe release heeft insturen, die nemen we mee. En zo hebben we dit jaar nu 100 genomineerden voor de categorie Song van het jaar en 20 voor Album van het jaar. Zo, dat zijn er best wel wat. Ja, en los van die categorieën wat zeg maar een publieksprijs ook is, dus waar het publiek op gestemd heeft, hebben we ook de categorieën De Belofte, Young Professional en Beste Initiatief. En dat zijn ook categorieën waar mensen zichzelf of iemand anders voor kunnen nomineren. Dus het is niet alleen wij die bepalen zeg maar wie zijn die genomineerden, maar vooral iedereen die actief is in de sector zelf. Ja, dat publiek is dus ook allemaal aangedragen daarbij. Wie die genomineerden allemaal zijn, dat gaan we zo meteen om 15:15 maar eerst bespreken. Maar voor nu zijn we begonnen met deze locatie-uitzending van Lucas on Air hier op RTV Maastricht. Wie gaat er vandoor met de Limburgse popprijs? Lucas beschouwt voor met de genomineerden. Live tussen 2 en 5 vanuit de muziekgieterij. I'm always on the road, you're always all alone, and I'm not always there when I'm at home. But I'm ready for a little change, I'm ready to accept some blame. So let's back up to yesterday, and let's get back in love, back to dreaming of all those little things we used to do. Let's start holding hands, let's start making plans, honey. Let's get back to me and you. Oh, let's get It's not like it was when we fell in love, when all we had was enough. Well, I don't like the blues, I like love that's true, honey. Let's get back to me and you. Let's get back in love, back to dreaming of all those little things we used to do. Let's start holding hands, let's start making plans, honey. Let's get back to me and you. Let's get back in love, back to dreaming of all those little things we used to do. Let's start holding hands, let's start making plans, honey. Let's get back to me and you. Yeah, let's get back in love, back to dreaming of all those little things we used to do. Let's start
Alan Jackson, Let's Get Back to Me and You hier bij de locatieuitzending van Lucas on Air. En ja, zo gaat het waarschijnlijk gewoon de hele middag door. Dat dan steeds een plaatje en dan schuiven we weer nieuwe mensen aan. Nu Timo en Marieke aan tafel. Van harte welkom samen. Leuk dat jullie er zijn. En dankjewel. Ja, leuk. Ja, Marieke, jou kennen we al, hè? Want jij bent in het verleden al eens de gast geweest bij Lucas on Air. Als je daarop Klopt. terugkijkt, hoe vond je dat toen? Ja, leuk. Het was een van mijn eerste echte radiomomenten. Leuk om muziek te laten horen en was gezellig. Dus, Zeker, was ja. Ik vond het ook erg leuk. Dat was toen met Thomas Schelens. Ja. Thomas Schelens is ook vanuit thuis mee aan het kijken, begrijp ik. Dus Oh, ook hij doet het leuk. goed. Dus, en hij heeft dat ook een hele leuke uitzending gevonden toen. Jij bent, ondanks dat je niet genomineerd bent, een van de genomineerden, ben je wel gekomen vandaag. Dat vind ik eigenlijk wel heel erg goed van je. Ja, want dat is toch zeker. een hele belangrijke plek hier om te netwerken en mensen te leren kennen, toch? Precies, ja, jij stuurde me een bericht en het leek me leuk om even in deze uitzending te zijn, maar verder inderdaad ook om muzikale mensen te leren kennen. Straks naar de nominatie te kijken. Mijn nicht is zelf ook genomineerd, van wie ik zangles heb gehad. Dus altijd leuk om erbij te zijn, zeker. Ja, en zo leer je toch steeds wat nieuwe mensen kennen. Leer je de Limburgse muziekscène steeds beter kennen, dus dat is alleen maar goed. En ik heb ook Timo aan tafel zitten. Jij bent instrumentenbouwer. Ja, klopt. En jij hebt hier ook een standje vandaag op het netwerkevent. Hoe zit dat? Nee, nog niet. Ik ben voornamelijk basgitaarbouwer. Oké. Daar ben ik nu flink aan de weg aan het timmeren. En dat gaat van ook gitaaronderhoud tot basgitaaronderhoud. En vooral mijn eigen instrumentmerkje van de grond te krijgen. Oké, een eigen instrumentmerk van de grond krijgen. Ja, dan heb je hier misschien wel veel potentiële klanten rondlopen Ja, natuurlijk. precies. Als je ergens voor muziek moet zijn, dan zit de plek wel, ja. Oké, en als jij het zo een beetje tot hier tot nu toe bekijkt, wat vind je ervan? Ja, inspirerend. Ja? Inspirerend. Veel nieuwe mensen ontmoeten. Ja, gewoon een leuk wereldje om in te zijn, ja. Het netwerkevent hier en sowieso de Limburgse popprijzen groeien elk jaar enorm wel. En heten ook dus makers zoals jou welkom. Maar nu even een basgitaar maken, dat doe je niet zomaar natuurlijk. Daar gaat ook best wel wat werk in zitten. Hoe pak jij dat aan dan? Ja, nou ik heb geluk gehad dat ik een keer ben binnenkomen waaien bij een basbouwer namens Jan Knoren. Hele goede kerel, maar hij heeft mij het vak mogen leren. En dat, je begint letterlijk gewoon met een boom. Heel plat gezegd. En daar maak ik eigenlijk, op de computer maak ik een soort van 2D ontwerpje. Daar maak ik mijn mallen mee en vanuit daaruit ga ik verder bouwen door het hout uit te zoeken. Wat voor een toon wil je bereiken. Welke pick-ups gaan erin. En zo bouw ik hem op. Oké. En dan nu, hier, vandaag als je hier dan bent, ga je dat dan live doen? Ga je dat dan in werking zetten of hoe pak je dat dan aan hier precies met je stijl? Ik hoop eigenlijk voornamelijk gitaristen of bassisten ontmoeten die eigenlijk toch een keer langs gaan komen en die mijn instrumenten willen testen en vooral voor feedback. Dus jij hebt het voornamelijk gemunt op de bassisten vandaag? Ja, op het moment wel, ja. Ja. Goed, dan, als we dan hier nog wat vinden vandaag, dan sturen we ze jouw kant op. Ja, top. Zou mooi zijn. Maar leuk dat je bij bent aangeschoven. Gaan wij door naar een plaat van jou, Marieke, want uiteraard jij bent de muzikant hier aan tafel op dit moment. Won't Cry, ondanks dat je niet genomineerd is, gaan we hem wel draaien. Jij mag hem aankondigen wat mij betreft. Ja, Won't Cry, mijn tweede single, Spaans en Engels. Een beetje mijn handelsmerk, zal ik maar zeggen. In april uitgekomen, dus hier is hij, Won't Cry. Más drama. Seems like a gentleman held to the rope, and though you're not very gentle, no man. Cause would a man ignore me like a coward? Why you did that I don't understand. No, but I let it go. You're not worth the trouble. Didn't respond well, very so. Said you were sick, where you go? Acting like that, just pretty low. And lying is a sin, you know what's well done. Segunda cita, simplemente no existe. Ja, querías verme otra tontería. No mentiré, eso es muy triste. Say hello to your girlfriend if you have one. It wouldn't be surprising from such a snake. If you do, I feel so
just let it go. You're not worth my attention. Didn't respond well, very slow. Said you were sick and where you go. Acting like that, just pretty low. Lying is a sin, you know, más puedo. Loca, oh no, no era ella. No me extrañaste y no soy tu chica especial. Right now, you're just messing with my head. It's confusing and it hurts, that's true. But I won't cry over you. You said you liked my voice. Said I sound sexy while I'm flattered. So I hope you like it now. When I say you suck and tell you I deserve better. Cause it's the truth, babe. Loca, todo no era ella. No me extrañaste y no soy tu chica especial. Right now you're just messing with my head. It's confusing and it hurts, that's true. But I won't cry over you. I won't cry over you. No tears I'm gonna waste on a loser just to face that it's one thing that is true. So I won't cry over you. I won't cry over Maria May en Won't Cry, zij zat zo net aan tafel. En inmiddels zitten de volgende, en in dit geval wel genomineerde aan tafel. Les Arts du Soleil, van harte welkom. Leuk dat jullie er zijn. Ja, welkom. En ook jullie kennen Dankjewel. natuurlijk al van de uitzendingen van Lucas Nair. Een tijdje geleden alweer. Ja, jullie record trouwens is wel verbroken, hè, van het meeste aantal mensen in de studio. Hadden jullie dat gezien toevallig? Ik heb gezien dat meerdere grotere acts zijn gekomen, ziek om te zien. En dat het groter is, weet ik niet. Maar goed, we kunnen ook een keertje terugkomen. We hebben ook een Zeker. uitbreiding, dus Ja. dan kunnen we dat record misschien ook weer eens verbreken. Nou ja, jullie zijn genomineerd natuurlijk, ook voor Song van het Jaar. Miljonair van Les Arts du Soleil is genomineerd. Hebben jullie een beetje sport van gemaakt om stemmen te verzamelen? Nou ja, wat hebben we gedaan? Misschien een beetje algemeen? We hebben mensen gewoon gevraagd om te stemmen. Ja, ik heb begrepen dat jullie met Mergostub een beetje een samenwerkingsverband hebben gedaan, hè? Ja, een ja. bondje. Een bondje gesloten. Nou, weet je dit, wij zijn genomineerd voor Song van het Jaar en zij voor Album van het Jaar. En zeer terecht, een geweldig mooie Limburgstalig album. Met niet zo cliché teksten, juist maar heel diepzinnig. Filosofisch, wanhopig, maar ook vreugde. Ja, hoop. zeker. Dus ja, goed. Zullen we het dan even samen doen? Dan hebben we gewoon een dubbel netwerk. Want ja, goed. Ja, en een groot netwerk dus, want jullie hebben veel bandleden. Dus dat scheelt. Dat scheelt ook weer. Maar goed, wij zijn dan natuurlijk niet op de schoolgaande leeftijd of zo. Nee, Dat oké. netwerk mee. Maar goed, het is gewoon leuk dat je genomineerd bent. Het is een stukje erkenning. En zeker voor ons. Omdat wij pas eigenlijk midden januari gestart zijn met het presenteren van ons als band. Als act. Maar ook met onze EP Onigo. En natuurlijk met dat liedje Miljonair. Ja. Dus binnen een jaar tijd zitten we nou hier. En hartstikke te gek dat dat zo is. Ja, jullie zijn ook al een beetje eerder gekomen vandaag om het netwerkevent alvast te zien. Wat is de indruk die je tot nu toe hebt gekregen? Gezellig. Ja? En het ziet er goed uit. Er zijn interessante workshops geloof ik, of workshops, presentaties. Ja, zodoende dus dat er steeds meer standjes en steeds meer mensen bijkomen hier gedurende de middag. Terwijl wij aftellen naar de Limburgse popprijzen die dus rond 5:30 beginnen. Ja, dan moeten wij nog maar één ding doen, jongens. En dat is natuurlijk Miljonair draaien, want dat is jullie genomineerde plaat. Kondig jij hem aan? Sorry? Kondig jij hem aan? Ja, goed. Geniet ervan. We hebben genoten van het opnemen en het schrijven van het lied. Ik hoop dat jullie ook genieten zo om te luisteren. Miljonair van ons, Les Arts du Soleil. Climbing high up in the air, dreaming to become a millionaire. He's trying to save all his money, but has a hole in his hand. It's so funny.
those stairs every day. Always dreaming to go far away. Going to Israel, Barbados, Venezuela, and back to Holland and even for Indonesia. He's the king of the world, that's what he thinks. Having a girls that serve some drinks, lying all day in his fucking swimming pool, driving in Ferrari, he's so down. But everything he has, he gives away. His motto is living day by day. His life is one big contradiction. Wealth that buys enormous imagination. He's the king of the world, that's what he thinks. Half-naked girls that serving some drinks, lying all day in his fucking swimming pool, driving a Ferrari. He's so damn cool. Lazar de Soleil met Millionaire dus. Zij zijn genomineerd voor Song van het Jaar. En nu heb ik mensen aan tafel zitten die genomineerd zijn in de categorie Album van het Jaar. En dat is dan van Mergerstub. En uiteraard Mergerstub kennen we ook nog. Shaquille en Ed, van harte welkom. Leuk dat jullie er zijn. Goedemiddag, dankjewel. Hartstikke leuk dat jullie er zijn. En ja, dat samenwerkingsverbandje, hè, daar had ik dus snel al even met Lazar de Soleil over. Maar dat, daar hebben jullie ook aan bijgedragen. Ja, uiteraard. Om de stemmen te verzamelen. Ja, en hopen dat het gewerkt heeft. En daar komen we vanavond af. Dat is zeker zo. Welke plaat van jullie is genomineerd? Ons album is... Het album inderdaad. Ja, ons album Schaduw is genomineerd. Schaduw inderdaad. Daar hebben we destijds in de uitzending van Lucas en ook al flink wat nummers van gedraaid. Dat gaan we nu niet doen. Want nu hebben we dus juist een primeurtje weer klaarstaan. Ja. Dus er is weer heel wat nieuws. 12-12 inderdaad. Ik laat het eigenlijk aan jullie over. Het is de plaat Zuster Zuster. Ja. Een Zuster, primeurtje. Zuster. Wat is het voor een plaat? Dat is een knipoog van de na de corona, zeg maar. Oké. Dat we allemaal gewoon vast zaten, tot we er allemaal genoeg van hadden. En tot we een spuitje nodig hadden om van de corona af te komen. Letterlijk en figuurlijk. Ja, en zo dus beschrijf je dat dus een beetje Zuster Zuster in het ziekenhuis. Geef me het voor de pien. Ja, want ook dat is natuurlijk jullie slang als band zijnde. Echt Limburgstalig, echt heel erg Limburgs. Hoe vind je het dan dat we vandaag ook zo'n netwerk hier hebben waar we allemaal zijn in Limburg? Hoe belangrijk is dat om hier te zijn? Ja, ik vind het super mooi dat gedaan wordt. En ook uit het hele land komen ze hierheen voor die mentorsessies. Ik hoorde heel veel Nederlands gepraat. Dus ja, voor ons als Limburgstalig is het af en toe een beetje moeilijk dan om de mensen duidelijk te maken wat we doen. Maar het is wel mooi dat zij ook ons komen helpen hier. En ja, vorig jaar heeft ook een Limburgstalig album gewonnen. Dus wie weet dat het dit jaar ook weer gebeurt. Ja. Dat zou wel heel mooi zijn. Kijk, dat zou natuurlijk in jullie voordeel werken. En als jullie hebben dus net een mentorsessie gehad. Dat is hier om de hoek. Spreken ze met, staan een paar mensen in de muzikantenwereld. Wat hebben jullie daar besproken? Waarom hebben jullie besloten daar aan mee te doen? Ja, we zagen een paar interessante namen en het leek ons gewoon interessant. We hebben met iemand gepraat, met Roy van Akkeren, die is artist manager. En ja, die heeft ons ook gewoon tips gegeven van hoe profileer je als artiest, hoe laat je je zien, hoe heb je een duidelijk verhaal voor
poppodia of festivals wie je bent als band en wat je doet en hoe doe je die hele vormgeving eromheen ook op Facebook, Insta, dat soort dingen allemaal. Heb je een tip meegekregen waar jullie wat aan hebben? Hè? Ja, want wij dachten altijd van, we passen niet in een hokje, dat is genoeg. Ja. Maar dat is niet genoeg. Nee? Je moet het gewoon duidelijker formuleren. Duidelijk formuleren wat je precies bent en wat je precies doet. Wat je bent, wie je bent en wat je wil. Oké, wat jullie in elk geval zijn, dat is de band Mergo Stub. Ja. Jullie hebben een primeurtje, een plaat die dus nog niet uit is, maar wij hier al klaar hebben staan. Zuster, zuster. Zuster, zuster, geef me geld voor de pien. Zuster, zuster, geef me geld voor de pien. Spuit me vol met die gooimedicijn. Want de duivel kunt me gewoon en heb ik aan de lien. Zuster, zuster, ik wil reus in mijn kop. Zuster, zuster, ik wil reus in mijn kop. Help me er weer snel bovenop. Want de duivel kunt me gewoon en ik wil dat het stopt. Zuster, zuster, geef me geld van dat gooie spul. Zuster, zuster, geef me geld van dat lekker spul. Oh, jij doet met al die gelul. Yo. Verlos me van de duur, tel af en tent op nul. Live op de radio. Zuster, zuster van Mergo Stub dus. Als het goed is zien de mensen thuis nu onze verslaggever op locatie, dat is Bas. Hij staat beneden in de zaal. Goedenavond Bas, kun jij ons horen? Hey Lucas, jazeker. Ik hoor jullie. Jij mij ook, hopelijk? Even kijken of dat gaat lukken. Ja, het is ook natuurlijk allemaal live, het is allemaal Kun jij mij horen? Ja, zeg het dus Bas? Ja, goedenavond Lucas. Ja, goedenavond, nu hoor ik je. Nou, wat fijn. Je bent uitstekend te horen, dus dat is top. Goed, Bas, zeg het vooral. Geef ook even aan de cameraman door dat hij zijn ding op mute moet laten staan. En dan kunnen we beginnen. Bas, jij staat beneden in de zaal waar het allemaal gaat gebeuren. Ja, ik sta nu voor de zaal, want in de zaal is op dit moment een repetitie. Maar we kunnen misschien wel heel even snel een kijkje gaan nemen. En ik loop heel even, want hier staat een van de organisatoren van vandaag, Jessie. Weet jij of wij even snel in de zaal kunnen spieken? Dan ga ik wel even meelopen, want misschien niet. Maar dan staan we in ieder geval wel onder begeleiding. Dus even heel stil zijn, dat kan natuurlijk wel. Gaan we hier door deze hele grote zware deur? Ja, en als je in de tussentijd even doorgeeft dat zijn cameraman zijn dingen op mute moet laten staan, dan komt dat goed. Oké, jij moet jouw dingen op mute laten staan. Dankjewel. Ga verder. Mogen wij Jessie? Ja, het is oké voor Oké. Nou ja, we staan hier dus in de kleine zaal van de muziekgieterij. Hier is op dit moment dus een repetitie bezig. Ze zijn hier bezig met het repeteren van de presentatiesteksten voor straks. En hier gaat het dus allemaal gebeuren. Heel veel camera's, heel veel lichten. En
heel vet decor. Jesse, wat zijn ze nou precies aan het afstellen allemaal? Allemaal wanneer we live gaan, allemaal vlekkeloos gaat. Ja, dat dacht ik al. Bas kan hem weer overnemen. Ja, we gaan, dankjewel Rian. Dankjewel, we gaan snelweg waarschijnlijk een winnaar dat bekendmaken. kunnen we natuurlijk niet verklappen. Lucas, terug naar jou. Ja, dankjewel Bas. We hebben dus even een kijkje mogen nemen in de zaal. En dat was wel heel erg gaaf. Dankjewel voor jouw bijdrage Bas. En wij gaan nu richting een van zijn favoriete countryplaten. As Good As It Once Was van Toby Keith. She said, I seen you in here before. I said, I've been here a time or two. She said, hello, my name is Bobby Joe. Meet my twin sister, Betty Lou. And we're both feeling kind of wild tonight. You're the only cowboy in this place. And if you're up for a rodeo, I'll put a big Texas smile on your face. I said, girls, I ain't as good as I once was. I got a few years on me now. But there was a time back in my prime when I could really lay it down. And if you need some love tonight, then I might have just enough. I ain't as good as I once was, but I'm as good once as I ever was. I still hang out with my best friend Dave. I've known him since we were kids at school. Last night he had a few shots, got in a tight spot, hustling a game of pool with a couple of redneck boys, one great big bad biker man. I heard David yell across the room, hey buddy, how about a helping hand? I said, Dave, I ain't as good as I once was. My, how the years have flown. But there was a time back in my prime when I could really hold my own. If you wanna fight tonight, guess those boys don't look all that tough. I ain't as good as I once was, but I'm as good once as I ever was. I used to be hell on wheels back when I was a younger man. Now my body says that you can't do this, boy, but my pride says, oh yes you can. I ain't as good as I once was. That's just the cold hard truth. I still throw a few back, talk a little smack when I'm feeling bulletproof. So don't double dog dare me now, 'cause I'd have to call your bluff. I ain't as good as I once was, but I'm as good once as I ever was. May not be good as I once was, but I'm as good once as I ever was. Ja, jouw favoriete plaat, Bas? Dit is, nou ja, ik kwam net aanlopen en ik zei volgens mij is dit I Ain't As Good As I Once Was van Toby Keith. Van Toby Keith inderdaad, ja. Parate kennis gewoon. Ja, parate kennis. Ja. Ik wist dat jij dit een leuke plaat vond, want dit is een plaat die je op je vakantie in Amerika heel veel hebt gehoord. Ja, dat klopt. Ja, Jeetje, heb jij dit verteld ooit? Dit heb je me, ja, ooit in een belsessie heb je dat, gezegd, dat je die daar de hele tijd op de radio hoort. Dus ik denk, wat dat betreft
jouw bijdrages. Ja. Je gaat nog een meerdere bijdrages Ja, even zeker, komen. zeker. Maar los daarvan, wat ben je eigenlijk allemaal aan het doen rondspoken vandaag? Want je helpt mij dus, maar je doet nog veel meer vandaag. we zijn aan het werk voor Pop in Limburg en we maken de social content. Social content. Samen met Jens hebben we een stuk of 10 video's die we vandaag moeten maken. Jens maakt dan ook nog de aftermovie en ik ben lekker wat mensen aan het interviewen, vragen stellen. Wat is er nou allemaal precies aan de hand? Ja, dat eigenlijk. Oké, nou dat kun je dat misschien ook doen aan Stef. Want Stef, jou kennen we ook nog wel, hè? Ja, een tijd geleden, 2 jaar geleden of zo. Ja, 2 jaar geleden dat je te gast bent geweest bij Lucas on Air als DJ Autismo samen met Ian. Maar hoe is het verder met je? Ja, het gaat goed. Er is in die afgelopen 2 jaar toch weer best wel veel gebeurd. Ik heb een contract getekend bij de mannen van Sin Society Music Label. Label gevestigd in Heerlen en nu ook verkoop ik mijn eigen merch zoals je ziet. Ja, en, je hebt hem aan, ziet er goed uit. Ja, dankjewel. En nu ook nog met een boekingsbureau aan het kijken of er wat mee kan. Dus we zijn aan het kijken waar kansen liggen. Je bent flink aan de weg aan het timmeren op dat gebied, hè? Ja, en ook al wel een aantal tracks uitgebracht. En 24 december komt weer nog een nieuwe uit. Kijk, nou dan moeten we dat in de gaten. Is er een kerstplaat? Zal er een kerstplaat zijn? Nee, maar is misschien een goede om ook ooit eens nog te maken. Ja, wie weet. Dat is altijd nog, kerstplaatsen zijn altijd leuk, hoor, Bas? Absoluut. Ik ben groot. Wij zaten net hier in de backstage al kerstmuziek te luisteren. Ah, kijk. Ik weet niet, misschien dat we er vandaag nog wel een kerstplaatje in kunnen fietsen. Als misschien DJ Aquana te gast is, die ik daar ook aan zie komen lopen. Zo stroomt het de hele dag vol hier allemaal, hè, Ja, Bas? gezellig. Heel gezellig. Ik vind het leuk om even weer allemaal alle mensen uit de sector te zien en de sfeer is goed. Ja, jij bent er ook elk jaar hier, hè? Ja, dit is nu denk ik het derde, vierde jaar of zo dat ik erbij ben. Hoe heb jij het zien groeien door de jaren heen? Nou ja, dit is wel echt groter dan dat het tot nu toe was. Het is heel tof om te zien hoe het eigenlijk van een soort heel in-crowd dingetje echt wel gegroeid is naar heel veel mensen van buitenaf te komen. En mensen zeggen, ja, we komen of alleen voor de prijzen of we komen alleen voor dat netwerkmoment. Dat nog even nog goed aan het einde van het jaar, dat je iedereen nog even ziet. Ja. En dat is heel belangrijk. En dus mooi dat het ook zo gebeurt. Zeker weten. Nou, jij moet nog allerlei dingen rondrennen. Zometeen rond 3:30 dan spreken we je weer. Dus tot die tijd, ren vooral Leuk, rond ja, en dan zien we je vanzelf alweer. Dan neem ik even een kijkje hier over de muziekmarkt. Laten we dat veel doen. te doen. Need a Boat van Morgan Wallen is de volgende. This whiskey sure tastes fine right now, but it ain't doing the trick, no. It ain't getting me gone enough to make my mind forget. That 1 shot, 2 shot, 3 shot more don't change the fact she ain't in the picture anymore. This bar stool ain't working, but if anything can, it'll be me on the dock pushing off a dry land. I need a lake, a little bit of bait. I'd even take a creek. I'm tired of all these concrete streets we were running down. Yeah, what I need right now is some writing and some reeling. First get feeling, bring it to the man for some muddy water healing. Don't need no sad song on my radio, burning up some black smoke down a back road. I need a boat. I need a boat. Don't care if it's a pontoon, brand new, being used long as it'll fish. Just wanna cast it out yonder, let my mind wander off to anything but this. I'm tired of running into all my friends, asking if I'm over or loving. Yeah, but out there where the river lets in, them fish don't ask me nothing. I need a lake, a little bit of bait. I'd even take a creek. I'm tired of all these concrete streets we were running down. Yeah, what I need right now is some right
Een van mijn favoriete countryplaten van Morgan Wallen, Need a Boat. En volgens mij nog van nog meer mensen krijg ik al door. De volgende gasten zitten alweer aan tafel. Ja, het gaat zo hard hier en ik ben in de tussentijd ook 5 dingen tegelijk aan het doen, heren. Dus jullie moeten me even excuseren voor dat ik soms een beetje wat afgeleid raak. Maar ik luister wel naar jullie. Serge aan tafel van Don't Skip. Lucas. En je hebt een nieuw bandlid meegenomen. Ja, dat klopt. Dat is Dennis. Misschien kan hij zichzelf het beste even voorstellen. Ja, Dennis, Don't Skip is wel als te gast geweest bij Lucas On Air. Dat weet ik, ja. Maar jij nog niet. Nee, klopt inderdaad. Ik ben er eigenlijk pas een halfjaartje geleden bij gehopt eigenlijk. Oké. Ja, van de straat geplukt. Ja, eigenlijk heeft Serge mij geïntroduceerd. Maar ik ben al wel een tijd met zingen bezig geweest. Ik heb dat ook wel eerder op de radio bij Radio Mijnstreek verteld. Maar in ieder geval, ik ben jong begonnen met zingen. Het begon bij mij gewoon op de camping inderdaad, in Spanje. Kleine jongen stond ik eigenlijk te zingen en toen heb ik een nummer I Believe I Can Fly gedaan. Ik weet dat nog heel goed. En toen heb ik eigenlijk mijn ouders hebben mij toen zien zingen en dat was eigenlijk een passie voor mij. Mhm. En eigenlijk, ik heb daar heel lang niks mee gedaan. Weet je wel, je kent het wel een beetje onder de douche en zo. Zing je eens wat nummers mee en zo. En nu zingt hij bij Don't Skip. Ja, nu zing ik gewoon mee. Ja, op een gegeven moment moet je die zangkunsten gewoon gaan inzetten, toch? Precies. Ja, precies. Ja. En ik ben toen in Eindhoven heb ik gestudeerd. De studie heb ik niet afgemaakt trouwens, maar toen kwam ik inderdaad mijn ex tegen en die Lindsay Berendsen, die zingt ook onder andere Kevin en Lindsay heette die trouwens. In Brabant doen heel veel shows met bruiloften inderdaad. Maar ja, dat was een ex en die heeft mij een beetje die kant op geduwd. Maar ik ben het nooit, daarna heb ik het een beetje laten liggen en zo. Ik heb wel in bandjes gezeten. En, maar nu heb je het uiteindelijk weer opgepakt. Ja, zeker. En zijn jullie de eerste die het instrument hebben meegenomen? We gaan het proberen hoe het live klinkt. Jij doet de vocals. We gaan gewoon aan de slag. We gaan gewoon aan de slag en ik ga in de tussentijd bijsturen. Dus de eer is aan jullie heren. Het podium is voor jullie. Ik zet het microfoontje naar onder. Ja, dit is trouwens een song die ook genomineerd is voor vanavond. De song van het jaar. Keep on Dancing. Keep on Dancing van Don't Skip hier live. Echt live gespeeld door Serge en Don't Skip hier in Lucas On Air. I've been stuck, now can't you see? Just get me out this misery. So many times I hit the wall while pretending I'm alright. Lost in thoughts, lost in doubts, it all keeps on dragging me. But I will take my time to find what's right. One day this all be history. But I got to keep on dancing. I got to keep on. I got to keep on. Got to keep on dancing. I got to keep on. Lost in thoughts, lost in doubts, it all keeps on dragging me. But I will take my time to find what's right. One day this all be history. Got to keep on dancing, got to keep on dancing, got to keep on, got to keep on, got to keep on dancing. I got to keep on. Oh, I got to keep on. Ja, mag ik een applaus van de zaal hier? Ja, dankjewel. Kijk, het klinkt zo al op de achtergrond. Dankjewel heren. En ik wens jullie natuurlijk ook heel veel succes vanavond. Tot slot, hebben jullie flink wat stemmen verzameld? Hoe hebben jullie het aangepakt? We hebben best wel veel campagne gevoerd. Dus ik hoop dat we een goede kans maken. Dat we in ieder geval bij de top 3 zitten. Ja. Maar dat weet je toch niet. Maar we zijn in Brunsum geweest. We zijn in Heerlen 2 keer geweest, we zijn in Sittard geweest. Bij APG heb ik ook... APG werkt hij. Oké. Ja, dus flinke netwerk wel, dat mogen duidelijk zijn. We hebben jouw stem gekregen, toch? Ja, zeker. Dat is... Kijk, ik heb zoveel mensen die genomineerd zijn in totaal. Hè, en het is 60 man van alle genomineerden, die zijn al eens te gast geweest in de studio of komen. Maar ik heb gewoon met alle e-mailadressen die ik heb, en dat zijn er behoorlijk wat, 1 keer gestemd en dan kom je er uiteindelijk wel mee uit. Dus zo bij deze, dankjewel voor het aanschuiven mannen. Gaan wij door naar de volgende plaats. Succes. Luke Bryan hier in Lucas On Air. You know you got everybody looking. Got a little boom in my big truck. Gonna open up the door
boys and turn it up. Gonna stomp my boots in the Georgia mud. Gonna watch you make me fall in love. Get up on the hood of my daddy's tractor. Up on the toolbox, it don't matter. Down on the tailgate, girl, I can't wait to watch you do your thing. Shake it for the young bucks sitting in the honky tonks. For the rednecks rocking till the break of dawn. The DJ spinning that country song. Come on, come on, come on. Shake it for the birds, shake it for the bees. Shake it for the catfish swimming down deep in the creek. For the crickets and the critters and the squirrels. Shake it to the moon, shake it for me, girl. Oh, country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Somebody's sweet little farmer's child. They got it in her blood to get a little wild. Ponytail and a pretty smile, roping me in from a country mile. So come on over here and get in my arms. Spin me around this big old barn. Tangle me up like grandma's yarn. Yeah, yeah, yeah. Shake it for the young bucks sitting in the honky tonks. For the rednecks rocking till the break of dawn. For the DJ spinning that country song. Come on, come on, come on. Shake it for the birds, shake it for the bees. Shake it for the catfish swimming down deep in the creek. For the crickets and the critters and the squirrels. Shake it to the moon, shake it for me, girl. Country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Guitar. Like a dandelion in the wind on the hill underneath the pines. Yeah, move like the river flows. Feel the kick drum down deep in your toes. All I wanna do is get to holding you and get to knowing you and get to showing you and get to loving you. For the night is through, baby, you know what to do. Shake it for the young bucks sitting in the honky tonks. For the rednecks rocking till the break of dawn. For the DJ spinning that country song. Come on, come on, come on. Shake it for the birds, shake it for the bees. Shake it for the catfish swimming down deep in the creek. For the crickets and the critters and the squirrels. Shake it to the moon, shake it for me, girl. Oh, country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Oh, country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Country girl, shake it for me, girl. Shake it for me, girl. Shake it for me. Luke Bryan, hele bekende countryplaten. We trekken de meest bekende countryplaten nog maar eens even uit de doos voor deze speciale dag natuurlijk. Want we zitten live op de playground van de muziekgieterij hier in Maastricht. En de volgende gast is alweer aangeschoven. Ja, ook jij bent natuurlijk bekend met het programma Seal. Hoe is het met je? Ja, zeker. Het gaat supergoed. Redelijk zijn nog wel langsgekomen bij Lucas Nair natuurlijk. Een aantal weken geleden pas, denk ik. Als je daarop terugkijkt, hoe vond je dat toen? Ja, superleuk. Het was eigenlijk een beetje mijn radiodebuut qua interviews dan, maar superleuk. Ja, toen met Dorian, Kid Polo te gast, maar ook vandaag genomineerd. Van Still Dreaming, je plaat is genomineerd. Hoe heb je een beetje aangepakt, de campagne voor om stemmen te vergaren? Nou, eigenlijk heel simpel. Ik heb een Instagram post gedaan. Ik hoop dat het genoeg was, maar nee, ik ben niet zo heel erg met online marketing, ben ik niet zo heel goed in. Dus, Maar wel toch flink wat mensen verzameld. Ik heb het idee dat je song wel goed beluisterd is en goed in de smaak is gevallen bij veel mensen, toch? Ja, zeker, zeker. Ik heb heel veel positieve reacties gehoord. Ook mensen die mij benaderden van, ik heb gezien dat je genomineerd bent, super tof. Dus ja... Nou, dan gaan we kijken wat er vandaag uit gaat komen. Maar eigenlijk het belangrijkste is al het feit dat je hier aanwezig bent. Je loopt hier al een beetje rond. Hoe zou jij de sfeer beschrijven tot dusver? Ja, het is eigenlijk best wel druk. Er zijn heel veel creatieve mensen lopen hier rond. Dus ik heb nog niet heel veel gezien hier. Dus, nou goed, we gaan vandaag door tot 5 uur. Dus we hebben nog best wel genoeg tijd om natuurlijk flink wat dingen te bespreken. Flink wat dingen te zien. De vorige keer dat je te gast was, hadden we natuurlijk al over wat nieuwe muziek maken. Nu heb je natuurlijk die 2 platen uitgebracht. Maar wat... ligt er nog op de plank? Heb je in de afgelopen weken nog aan wat nieuwe muziek kunnen werken? We hebben eigenlijk de afgelopen week een beetje rust gehad.
Maar we gaan in het nieuwe jaar weer hard aan het werk voor de nieuwe platen. Wat heb je al? Je bent toch altijd wel aan het schrijven. Je hebt toch altijd wel iets op de plank liggen waar je aan kan werken. Wat je misschien denkt van, oh ja, dat nummer zal het wel eens gaan halen. Wat zou dat dan worden? Ja, zeker. Ik ben altijd met van allerlei dingen bezig. Dus het kan zijn dat ik vandaag een liedje schrijf en dan morgen alweer vergeten ben. En dan Zo komt gaat het hij bij muzikanten. over 2 maanden komt hij weer terug. Dus ik heb eigenlijk geen idee wat er vanuit gaat komen. Maar ook dat gaan we weer zien. Zeker. Nou goed, we gaan nu in elk geval je genomineerde plaat Still Dreamin' draaien. Dan gooien we daar nog eentje achteraan. Dan gaan we heel even terug naar de studio in Maastricht voor het nieuws. En dan zometeen na 3 uur uiteraard hier verder op het netwerkevent van de Limburgse Popprijzen. De reacties stromen ook echt al binnen, moet ik zeggen. Het is superleuk. Verena schrijft heel veel succes. We drukken de duimen, dankjewel. Marco schrijft succes. En Thomas was ook al aan het luisteren. Frank is ook van de partij. Het is leuk dat mensen zoveel aan het luisteren zijn en mee aan het kijken zijn. Dus zij gaan nu allemaal luisteren naar de plaat van Seal. Seal, ik laat je de plaat zelf aankondigen als je dat goed vindt. Ja, dit is mijn genomineerde nummer voor Song van het jaar van de Limburgse Popprijs. Het heet Still Dreamin'. Scotch and weed aren't things that I need. Just to be with you is all I ever want to do. With those sweet eyes you made me realize that no one from above could ever tear us apart. Live vanuit de muziekgieterij, Lucas on Air. Man, I've been working too hard, 10-hour days and I'm tired. Damn this knuckle busting, back-breaking, no-paying job. Nowhere I'm going from here. Hot-headed women, cold beer, kick up my heels for a little while.
and do it country style in my dirty old hat with my crooked little grin, granny beaded neck and these calloused hands, in a muddy pair of jeans with that Copenhagen ring. No need to change a thing. Hey y'all, I'm going out with my boots on. How I keep catching her eye, man, I keep wondering why. Ain't nothing special about her, all shucks country boy. Lord, she's sure looking good, like something from Hollywood. She got me thinking that I just might leave here with her tonight in my dirty old hat with my crooked little grin, granny beaded neck and these calloused hands, in a muddy pair of jeans with that Copenhagen ring. No need to change a thing. Hey y'all, I'm going out with my boots on. 'Cause I am who I am, and that's the man I'm gonna be, yeah. And when the Lord comes calling, well, he ain't gonna have to holler, y'all. There'll be no trouble finding me in my dirty old hat with my crooked. Oh, Jos, lekker. Fly. Is die van bakkerij Amerix, Pierre, inderdaad. Bakkerij Amerix. Zelfs op zondag krijg je dan nog ovenfeestje, broodjes en vlaai. Heerlijk. Ideaal voor het bezoek straks. Ik heb nog gedangenstroeders, Pierre. Is de vlaai lekker, Pierre? Ja, wie lekker? Bakkerij Amerix in Vroenhoven. Thee is pas lekker. Meneer, mag ik u wat vragen? Ja? Waar kent u Hazy van? Hazy? Ja, van de cv-ketels natuurlijk. Oh, maar Hazy biedt meer. Zoals zonnepanelen, warmtepompen, airco's. Oké. Ja, en met dezelfde service die je gewend bent. Klanten beoordelen Hazy zelfs met een dikke 9. Oh ja, alle producten van Hazy kunt u kopen, maar ook huren. Dat is mooi, hè? Meer weten? Ga dan nu naar hazy.eu. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 3 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Voormalig D66-minister Roger van Boxtel en oud-CDA-minister Kees Veerman vinden dat de VVD moet aanschuiven bij D66 en CDA voor een minderheidskabinet. Een brede coalitie met GroenLinks-PvdA achten ze niet haalbaar, zeiden ze in Buitenhof op televisie. Van Boxtel noemde een minderheidskabinet een goede formule. Veerman heeft grote twijfels over de samenwerking met GroenLinks-PvdA. Hij wijst op de afstand tussen het CDA en GroenLinks en de onvoltooide fusie van de twee linkse partijen. Provincies presenteren steeds meer eigen plannen om de stikstofcrisis aan te pakken, terwijl landelijke maatregelen uitblijven. Gelderland en Zuid-Holland denken aan zones rond kwetsbare natuur. Overijssel wil in meerdere gebieden starten met ingrepen. De provincies zeggen dat de vergunningverlening vastloopt en voelen zich in de steek gelaten door Den Haag. Ondertussen werkt landbouwminister Wiersma aan een rekenkundige ondergrens voor kleine bouwprojecten, maar de invoering ervan blijkt lastig. In de Soedanese stad Kaloghi zijn bij een droneaanval tientallen mensen gedood. Volgens het buitenlandministerie kwamen er 79 mensen om, onder wie 43 kinderen. Een ziekenhuis en een crash werden geraakt. Er werd opnieuw geschoten toen mensen kinderen probeerden te redden. UNICEF spreekt van een ernstige schending van kinderrechten. Kaloghi ligt in regeringsgebied, maar grenst aan het terrein van de RSF-militie. Het leger en die RSF voeren sinds april 2023 een bloedige burgeroorlog in Soedan. En vanaf vliegbasis Volkel zijn vanochtend 2 F-35's opgestegen na een Quick Reaction Alert melding. De luchtmacht reageerde op een onbekend toestel dat het luchtruim binnenkwam zonder zich te identificeren. Defensie waarschuwt dat de straaljagers door de geluidsbarrière kunnen gaan. De laatste tijd heeft Volkel vaker te maken gehad met dronemeldingen. De herkomst van die toestellen is nog altijd onduidelijk. Sinds vorige week verzorgt Nederland weer die Quick Reaction Alert taak voor de Benelux. Het weer bewolkt met vanuit Zeeland op steeds meer plaatsen regen, in Groningen pas vanavond. Mogelijk laat de zon zich ook nog even zien. Het is een graad of 11 en er waait een zwakke tot matige zuidelijke wind. Tot zover het radionieuws. Hele fijne dagen, gezelligheid in huis. Merry Christmas, bij ons voel je je thuis. RTV Maastricht.
Lucas on Air is voor het eerst op locatie vanuit de muziekgieterij in Maastricht. That beer ain't getting any colder, and I don't know who is waiting for you. Keep checking over your shoulder, like somebody's about to walk through the door. And yeah, I bet he's got a real good excuse, but right now I wouldn't wanna be in his boots. I'm looking at what he's got to lose, sitting all alone tonight. Look, I ain't saying I'm an angel, baby, if you can't tell. No, I ain't to take you home to mama tight. And I ain't saying he's a bad guy, all I know is that guy must have up and lost his mind tonight. 'Cause you're down to the ice and that drink he didn't buy. I'm here and he's in my A. That ain't no kind of love, I ain't saying I'm the one. I'm just saying he sure as hell ain't. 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 Judging by the way you just smile, I ain't telling you nothing you don't already know. He let you down, but he's the upside. I can give you move on somewhere and go. I ain't trying to change that miss to a missus, but he don't know what he's missing. Girl, listen, I ain't saying I'm an angel, baby, if you can't tell. No, I ain't to take you home with mama tight. And I ain't saying he's a bad guy, all I know is that guy must have up and lost his mind tonight. 'Cause you're down to the ice and that drink he didn't buy. I'm here and he's in my A. That ain't no kind of love, I ain't saying I'm the one. I'm just saying he sure as hell ain't. He sure as hell ain't. He sure as hell ain't. Yeah, I bet he's got a real good excuse, but right now I wouldn't wanna be in his boots. I'm looking at what he's got to lose, sitting all alone tonight. Look, I ain't saying I'm an angel, baby, if you can't tell. No, I ain't to take you home with mama tight. And I ain't saying he's a bad guy, all I know is that guy must have up and lost his mind tonight. 'Cause you're down to the ice and that drink he didn't buy. I'm here and he's in my A. That ain't no kind of love, I ain't saying I'm the one. I'm just saying he sure as hell ain't. He sure as hell ain't. He sure as hell ain't. Jordan Davis en INC en hier. Tweede uur van de locatieuitzending van Lucas on Air op de Limburgse Popprijzen 7 december 2025. Van harte welkom terug. En inmiddels alweer de volgende aan tafel, want het is lopende bandwerk hier. En nu een gezicht aan tafel die we nog niet kennen. Mitch, hoe is het met je? Het gaat echt goed, maar het is natuurlijk best wel spannend. Want mijn eerste popuitreiking, dus het is best wel spannend. Maar we gaan er gewoon voor. Mitch Menzo heet je. Jij bent binnenkort de gast bij Lucas on Air. Dat is ook wel erg leuk, want we hebben al contacten gehad over een uitzending dat je aan hebt geschoven. Maar je bent al hier, dus dan weet je al een beetje wat je te wachten staat de vrijdagavond. Eigenlijk is het de studio die hier staat, die staat dan in de Bankstraat en daar hebben we de studio. Maar dat gaat heel erg leuk worden. We gaan dan het hele album draaien wat van je genomineerd is. Maar nu kunnen we maar één nummertje draaien. Maar jouw album is wel genomineerd en dat is toch best wel speciaal. Wat vind je er zelf van? Ja, ik vind het ook heel erg speciaal en ik denk dat ik een van de jongste ben die is genomineerd. Ik ben nog maar 16 en dat nu al mijn album is genomineerd voor beste album. Dat vind ik echt heel bijzonder en het is een grote eer. En ik vind het heel leuk om hier nu vandaag te zijn. Hoeveel tijd en moeite heeft er in dat album gezeten? Ik denk dat het in een jaar tijd wel is geschreven en het kost ook wel een jaar tijd om alles te beleven, om over te kunnen schrijven. En in een jaar maak je gewoon heel veel mee en dat zijn hele bittere dingen en dat zijn hele zoete dingen. Ja. En dat samen maakt de titel van het album Bittersweet Frictions. Ja, Bittersweet Frictions, dat is het album. De nummers die daarop staan. Ik ga even spieken. Hoeveel nummers staan er in totaal op? 14. 14 nummers, dat is echt best wel veel. Ja. Maar is dat dan ook wat je zegt, een beetje een golfbeweging van de ene een zoete herinnering, de andere wat mindere? Het zijn hele positieve dingen, het zijn ook negatieve dingen. Het zijn allemaal door elkaar heen, maar het is vooral een heel oprecht album en het is echt een album van mijn gevoel uit. Heel mooi. Je loopt hier ook al een beetje rond vandaag. Wat vind je ervan op de Limburgse Popprijzen tot dusver? Ja, ik vind het heel erg leuk. Het ziet er heel gezellig uit. Volgens mij zijn er hele professionele mensen en hele leuke mensen hier vandaag. En ik ben heel benieuwd wat vandaag allemaal nog te bieden heeft. Jazeker, we gaan er natuurlijk nog mee verder. We gaan een plaat van je draaien. Dan van dat album en die heet ook Bittersweet Frictions. Hè? Dus dat is de tweede plaat van het album, maar het is de albumtrack. Bittersweet Frictions dus van Mitch Menzo hier in Lucas on Air.
finding luck in normality, getting hurt in everything I see. No addiction left me in a friction. No more exciting when writing, stuck in hiding. Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. Lost friends along the way, finding new words that make you stay. How do I get away? How do I get away? Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. Bittersweet Frictions van Mitch Menzo hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, en nu hebben we twee bekende gezichten aan tafel zitten. Ivo en Luca, van harte welkom heren. Leuk dat jullie er zijn. Ja, chic om hier te zijn. Ja, Ivo, DJ Aquana Fact, dat is overal. Jij hebt, hoe groot is de kans dat jij vanavond met de prijs er vandoor gaat? Want jij hebt wel echt enorm veel stemmen verzameld volgens mij, hè? Ja, ik weet het niet joh. We gaan het zien. Ik gun het iedereen. Het zou leuk zijn als we hem in de wacht kunnen slepen. Maar er zijn zoveel goede artiesten hier. Er zit er ook een naast me, dus... Ja, zeker. Want Luca, nu zit je er echt. Ja, nu ben ik er fysiek bij. Dat is fijn, want de vorige keer... wanneer was het? Ergens in oktober of zo? Dat jullie bij Lucas on Air te gast zouden zijn. Luca, die had op het laatste moment toch nog een optreden. En ja, dat gaat natuurlijk voor. Want dat is heel belangrijk in de muziekwereld. Dat je die optredens gaat doen. Maar je kon toen wel virtueel nog aanschuiven. Dus je hebt een virtuele Lucas on Air experience gehad. Nu in het echt. Maar jij loopt hier ook al een tijdje rond. Hoe vind je het hier op het netwerkevent op dusver? Ja, ik vind het heel top. Ik vind het een heel leuk initiatief. En altijd gezellig hier. Veel bekenden. Dus dat is top. Ja, en voor jullie als DJ's zijnde dan. Hè? Is dit een plek waar jullie wat aan hebben? Want het is toch wel een ander genre een beetje. Ja, ik zei net al tegen mijn aanhang die bij me loopt. We zijn net een beetje de zwarte schaapjes hier tussen al die rockers. Maar je ziet wel het verschil. De rockers zijn ook allemaal een beetje anders gekleed. Een beetje, Nou ja, aan de andere kant, ik heb een kantjeprogramma, ik ben ook genomineerd. En dat is natuurlijk ook totaal anders. Hè? Dus alle genres zijn op dat betreft van harte welkom. Hoe heb je dat precies aangepakt, Ivo, dat stemmen verzamelen? Want jij hebt natuurlijk een hele grote volging op social media. Ja, ik denk dat ze raar staan op te kijken dat er stemmen uit Canada, uit Japan, uit overal van de wereld komen. Maar daar ken je iedereen. Ja, daar zit de grote schare die mij geholpen hebben naar waar ik nu ben. Mm-hmm. En zo uiteindelijk kom je natuurlijk bij steeds meer stemmen uit, steeds meer mensen uit. Welke plaat van je is genomineerd? Ice, wat was het ook alweer? Every Time I See You. Every Time I See You, oké. Luca, moet je even, want die hele lijst van 100 man, die ken ik niet helemaal uit mijn hoofd, moet ik eerlijk bekennen. Maar ben jij genomineerd of loop je hier gewoon rond? Ik ben met album en met nummer. Dus, album en met nummer? Ja. Oké, dan dat is overigens niet heel vaak dat gebeurt. Hè? Dus dat betekent dan... Ja, ik breng ook niet zo vaak een album uit. Dus dit jaar heb ik geluk gehad. Oké, dus dan ben je in beide categorieën. Ja. Dus op dat moment maak je beide categorieën kans. Ja, maar dat is Broke Boys, is dat. Oké. Nu klinkt het is weer bekend inderdaad. En wat dat betreft, hoe heb jij dat dan aangepakt? Het verzamelen van stemmen, het doorsturen aan mensen? Ik moet zeggen dat had beter gekund. Ik was iets te druk de laatste tijd, dus dat is er een beetje bij ingeschoten. Maar ik heb gewoon mijn fanbase en mijn vrienden en familie gevraagd om alstublieft op mij te stemmen. Dus dat is hopelijk gelukt en we gaan het zien. Nou, we gaan een plaat van Ivo draaien, Every Time
I See You, een van de genomineerde platen. Dus en daarna plakken we er nog eentje van jou achteraan, Luca. Maar eerst dus DJ Aquana. Wil je hem zelf aankondigen, Ivo? Ja, hier is de nominatie van dit jaar. Every Time I See You, een speciaal nummer op Lucas On Air. Every time I see you, every time I talk to you, you walk inside a different path that I can't reach. Every time I see you, every time I talk to you, you walk inside a different path that I can't reach. Every time I see you, every time I talk to you, you walk inside a different path that I can't reach. Every time I see you, every time I talk to you, you walk inside a different path that I can't reach. Every Time I See You van DJ Aquana hier in de Lucas On Air op RTV Maastricht. En DJ Aquana, dat is natuurlijk een DJ. En ja, daar wil ik toch een beetje het bruggetje naar maken met een andere genomineerde die hier naast mij zit. Daniel van de Nieuwe Noordernacht Academy. Hi. Leuk dat je er bent. Kruip lekker tegen de microfoon, zodat de mensen thuis je ook goed kunnen horen. Hoe moeten we het noemen? Zijn we concurrenten? Nou ja, zo zie ik het niet. Maar we zitten wel in dezelfde categorie, hè? We zitten in dezelfde categorie, maar ik zie ons inderdaad niet als concurrenten. Nee, want ik vind het hartstikke leuk, het initiatief wat jullie hebben. De Nieuwe Noordernacht Academy. Ja. Maar dan moet je me dan toch even mee helpen. Wat is dat precies? Wat we eigenlijk doen is een begeleidingstraject door middel van kennissessies en workshops voor mensen in de regio, dus dan in Zuid-Limburg breed, die geïnteresseerd zijn in het organiseren van evenementen en met name evenementen in de nacht. Ja. Dus het gaat vooral over nachtcultuur en het gaat niet alleen over dance events, want we hebben bijvoorbeeld ook mensen die echt hip-hop events organiseren. Dus
Maar het gaat wel over de dansavonden, laat ik het zo zeggen. Ja, precies. Vandaar dat ik het bruggetje wilde maken vanuit die DJ's. Maar het is breder dan dat, wat dat betreft, toch? Ja, het gaat eigenlijk vooral om hoe dit eigenlijk tot stand is gekomen. Brent is programmeur bij Nieuwe Noor en ik heb heel lang in Amsterdam gewoond. En toen ik naar Maastricht terug verhuisde in corona, kwam ik erachter dat er eigenlijk heel weinig speelplekken zijn voor DJ's en producers. Mm-hmm. Dus er zijn best wel wat DJ's en producers hier in de regio, maar er zijn eigenlijk weinig plekken waar ze kunnen spelen. Okay. Dus toen dacht ik, hoe kunnen we zorgen dat er meer plekken komen? En Brent zat met het probleem dat hij eigenlijk sinds corona merkte dat de animo om events te organiseren minder werd. Dus hij had problemen met zijn nachtprogrammering vol krijgen. Mm-hmm. Nou, 1 en 1 was 2. En zo is dus de Nacht Academy ontstaan wat dat betreft. Ja. Leuk. En het is dus in totaal het proces, hoe lang is dat, wat voor een tijdsperk hebben we het dan over? Het zijn 5 sessies die we doen. En eigenlijk in die sessies wordt echt besproken van begin tot einde. Dus van conceptontwikkeling tot aan de productie zelf. Worden de deelnemers meegenomen aan de hand van wat heb je echt nodig om een evenement te organiseren? Dus dat begint met conceptontwikkeling, dan ga je kijken naar je organisatie, dan ga je kijken naar marketing, dan ga je kijken naar boeken en programmeren. Dus welke artiesten ga je boeken, hoe moet je onderhandelen überhaupt? En dan uiteindelijk de productie en dat komt ook altijd tot het eindpunt is ook daadwerkelijk een evenement in de Nieuwe Noor organiseren. Zeg maar. Ja, het is een heel gaaf traject lijkt mij voor zo iemand om dat te lopen. En uiteraard blijf ik, als ik mensen weet en als ik mensen hoor die daarin geïnteresseerd zijn, die kant jullie opsturen. Ja. Ga er zo vooral mee door en ik wil jullie uiteraard ook gewoon heel veel succes wensen voor vanavond. Insgelijks. Ondanks dat we naast elkaar gaan zitten en 1 iemand met de prijs van door kunnen gaan, vind ik het wel heel fijn dat we alle twee die aandacht erbij blijven krijgen. En goed, laten we hopen dat we nog vaker artiesten kunnen delen wat dat betreft natuurlijk. Dan ben ik volledig met je eens en ik wens jou ook het beste voor vanavond. Dat gaan we zien. We gaan het vanavond vanaf 5:30 die Limburgse popprijzen natuurlijk. Tot die tijd zitten wij hier op de playground van de muziekgieterij. Ja, en we hebben het dus over het nachtleven. Net zat Luca Lefris aan tafel en hij is dus genomineerd. Onder andere met Broke Boys die we nu gaan draaien. You know I ain't got your nails done, get your hair did. Fuck yeah. I need full broke boys, what you waiting for? Get your ass on the dance floor. I need full broke boys, what you waiting for? Get your ass on the dance floor. I need full broke boys. Broke boys.
Ja, Leffers, of Luca dus wel, met Broke Boys als genomineerde hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. In de tussentijd hebben we de volgende alweer aan tafel zitten. Nora en Maarten, hartstikke leuk dat jullie er zijn. En ook jullie kennen we natuurlijk nog wel. Ja, wanneer was het dat jullie te gast waren bij Lucas en Air? Ik denk april vorig jaar of zo. Zoiets. Ja. Zeker. En toen daarvoor kwam ik nog in mijn eentje. Ja, inderdaad. Echt lang daarvoor. Dus jij bent ook al lange tijd fan van Lucas en Air, heeft het programma gevolgd en zo. Grootste fan. Je loopt hier nu al een tijdje rond op het netwerkevent van de Limburgse Popprijzen. Wat vind je er tot dusver van? Ik vind het super gezellig. En ook echt heel cool. Dit jaar hebben we al die netwerkpanels en zo. Dat waren de afgelopen jaar was dat helemaal niet. Ik vind dat echt een superleuk initiatief. En ook met die mentorsessies. Elk jaar dat ik hier kom wordt het gewoon steeds leuker, steeds beter. Ja, want je bent er dus net zijn jullie samen aangesloten of bij de panel? Ja, ik ben gewoon wel samen aangesloten, maar ik ben gewoon met haar meegelopen. Ze zei van, je gaat die kant maar op, ik volg jou wel, weet je wel. Jij pusht er de kant op natuurlijk. Ik ben gewoon de jassendrager vandaag. Een muziekster heeft ook een beetje een push-up voor zich nodig. Dat heb je volledig gelijk in. Dus jullie zijn naar de panel geweest. Wat is daar precies besproken? Wat hebben jullie daaruit gehaald? Het ging over artiestenmanagement, indie versus mainstream. En het was een heel interessant gesprek over de verschillende kanten van muzieklabels en management en zo. Of je dat nou wel of niet moest doen als kleine beginnende artiest. Dus echt interessante gesprekken. Oké. Ja. Dus heb je er een tip misschien uitgehaald die je kunt implementeren in de toekomst? Als beginnende artiest, neem geen manager. Bespaar je geld. Ja, gewoon alles zelf doen. En jij hebt goede ondersteuning dan, zowel muzikaal natuurlijk als in alles anders. Ja, dus, ik probeer altijd mee te doen, toch? Ja, bassist in mijn band nu, hè? Oh ja, tegenwoordig wel, ja. Ja, tegenwoordig bassist in mijn band. Het wordt steeds muzikaler op dat gebied natuurlijk. Ja. Dan vraag ik aan jou, denk je dat ze gaat winnen vanavond? Nou ja, voor mij wel. Maar ja, dat moet voor jou heeft ze al gewonnen. Voor mij heeft ze al gewonnen, maar dat is natuurlijk wel even, dat het nog even door moet komen. Ja. Dat natuurlijk wel. Nee, maar het is sowieso al heel belangrijk hier te zijn, hier aanwezig te zijn en een netwerk te leggen. De plaat van jou die genomineerd is, Nora, Close. Dat is Close inderdaad. Die heb ik klaarstaan. Dat is mijn baby. We gaan hem draaien en wat mij betreft mag je hem zelf gaan aankondigen, zodat ik hem dan ook klaar kan gaan zetten. Dus nou. take it away. Lieve luisteraars, hier is mijn baby, Close.
Close van Nora Rhodes hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We zijn op locatie, we zijn aanwezig bij het netwerkevent van de Limburgse Popprijzen. Ja, en mag ik het zeggen, nu heb ik toch wel de grote ster van de avond naast me zitten. Namelijk de presentatrice van L1 straks, Rian. Ik mag het aan elkaar praten. Ja, maar de sterren die staan natuurlijk dadelijk als winnaars op het podium. En eigenlijk zijn alle genomineerden dat ook al. Dus ik mag jou ook alvast even feliciteren. Hè, ja, Lucas? zeker. Ja, ik wist het heel eerlijk gezegd helemaal niet. Nee? Nee, dit idee voor die locatieuitzending hier, dat hadden we echt al maanden. En dat is ook al maanden voorbereiding wat nu dus samen bij elkaar gaat komen. Ja. Maar op dat gebied is het, kreeg ik later pas te horen van, oh ja, je bent ook nog genomineerd trouwens. En toen kwam dus die locatie uit. Of toen kwam dat Ja, het was dus geen omkoperij, dat wil je bij deze even bevestigen. Nee, helemaal niet. Nee, dus maar desondanks had ik het gewoon toch hier gedaan. Maar het is een mooie bijkomstigheid en we gaan kijken wat er vanavond uit gaat komen. Echt leuk dat je hier een live uitzending maakt. Het is wel heel bijzonder, want veel muzikanten die maken thuis natuurlijk muziek als in een productiestudio thuis of ergens op locatie. En die zijn er niet in een live uitzending geweest. En om dan bij jou ook eens mee te kunnen kijken, dat is wel heel erg bijzonder. Ja, en uiteraard, dit is al vaker gebeurd, hè, door heel Limburg heen. Het is vaak in de muziekgieterij, maar ook de rest van Limburg. Hoe heb jij deze Limburgse popprijzen en het netwerkevent zien groeien door de jaren heen? Nou, we begonnen hier dus mee wij, Pop in Limburg eigenlijk, begonnen hiermee in coronatijd. En dat was natuurlijk een hele bizarre tijd om met zoiets te beginnen. Want toen hadden we geen idee hoe we het nou voor elkaar gingen krijgen om iedereen bij elkaar te krijgen. Ja. En die eerste uitreiking die ik heb gedaan, die was nog bij L1. En daar hebben we echt nog afstand gehouden van elkaar. Dus dan stonden we buiten met van die pilaren op 1,5 meter afstand. En dat is toch wel heel anders dan hoe je nu bij elkaar bent. En dat we het met z'n allen kunnen vieren. En dat je in de muziekgieterij bent. Ook zo'n plek waar die live muziek, die voel je gewoon door het hele gebouw. Zeker. Ja, dat is echt voor mij een enorme winst door de jaren heen. Ja. Dus het is sowieso wel een hoogtepunt van het jaar van al je bezigheden in de journalistieke wereld 100%. Natuurlijk om dit te presenteren. Ja, en om iedereen weer bij elkaar te zien. En je merkt toch, iedereen is door het jaar heen met zijn eigen ding bezig. En dan op zo'n dag komt het allemaal samen en denk je, oh ja, we zijn met elkaar iets aan het maken, ook van de provincie. En er gebeurt echt ontzettend veel en dat zie je dan echt. Ja, en hoe belangrijk is dat eigenlijk dat er zoiets is hier voor muzikanten in de scene? Want ik krijg ze dus allemaal wel in de show. Ja. Maar om ze dus allemaal 1 dag eens even bij elkaar te brengen, dat is toch ook wel iets heel speciaals. Nou, ik denk zeker dat dat belangrijk is. Want dat vergeet je. Kijk, je bent gewoon druk met je eigen dingen en dat is ook belangrijk. Maar je hebt je eigen deadlines en je stuurt e-mails en je probeert muziek op Spotify te zetten, maar elkaar even in de ogen aankijken. En even horen dat bij een ander ook speelt waar jij ook last van hebt. Of dat die misschien een oplossing heeft voor iets wat jij hebt meegemaakt. En misschien ook gewoon inspiratie, muzikaal gezien, uitwisselen. Dat heeft heel veel toegevoegde waarde. En daarom, er was in eerste instantie alleen een uitreiking. En nu is het een hele netwerkdag. En zie je dus ook dat daar behoefte aan is. Om even wat tips met elkaar uit te wisselen. En even elkaar ook te spreken en even te borrelen. En die awards zijn hartstikke leuk. Maar het is veel belangrijker dat je elkaar even ziet en even bijkletst. Ja. Absoluut. En voor jou gewoon zo'n dag als vandaag, hoe ziet dat er dan eigenlijk uit? Is het veel voorbereiding wat je hierin steekt om dat allemaal straks mooi aan elkaar te brengen? Ja, je moet toch wel even... je wil gewoon recht doen aan die prijzen en recht doen aan de winnaars. En dat betekent inderdaad wel dat je alles even goed op elkaar af moet stemmen. Nou moet ik de credits geven aan de crew, want die beginnen al heel vroeg. Met alles opbouwen in de kleine zaal hier in de muziekgieterij. En 's middags kom ik dan binnen net op tijd voor de lunch. En dan lunch ik even mee. En dan daarna kunnen we de doorloop doorvoeren. En dan spreken we alles even door. Ja, dan moeten we even alles afstemmen. Maar het meeste werk, moet ik echt zeggen, is gedaan door Pop in Limburg. In de voorbereiding van het nomineren van iedereen. Die jury moet dat allemaal bespreken. Je moet iedereen op de hoogte stellen. Iedereen hier krijgen. De uitreikers worden geregeld via hen. Dus er zijn hier ontzettend veel tijd en werk in gestoken. Ja. Nou, dan gaan we het zien wat het uiteindelijk allemaal gaat opleveren. Straks natuurlijk vanaf 5:30, als ik het goed zeg. Volgens mij 5:15, maar... mensen kunnen al eerder aanzetten. Ja, zeker. Ja, tuurlijk. Ja. Wij gaan door tot 5 uur hier op de Limburgse Popprijzen. En dan moet je natuurlijk die kant op. Ik moet dan die kant op inderdaad, ja. Maar Heb je zenuwen? Nee, totaal niet eerlijk gezegd. Omdat hier had ik de meeste zenuwen voor. Omdat dit natuurlijk allemaal het eigen is. Maar daar ik ben natuurlijk heel blij dat ik genomineerd ben. Een mooie bijkomstigheid. Maar ik ben wel benieuwd hoe het is. Omdat ik ben natuurlijk wel vaker in de zaal gestaan. Maar om dan daar te zitten. Ja, dat ben ik wel benieuwd. Ja, daar komt toch veel op je af. Ik weet dat je me wel gaat helpen. Dus zeker, dat wordt hartstikke leuk. Ja. Nou goed, dan gaan we er straks natuurlijk tegenaan. Voor nu, ik wil je niet langer ophouden. Want jij hebt nog heel veel voorbereiding natuurlijk om te treffen. Maar in elk geval hartstikke leuk dat je even bent aangeschoven. Gaan wij door naar de volgende plaat. Ja, countryplaten zoals je weet. Rian draaien hier in Lucas on Air. Ja. Onder andere Vince Gill, One More Last Chance hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. She was standing at the front door when I came home last night.
just one more last chance before you say we're through. Vince Gill, One More Last Chance. Hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We zijn 3:30 gepasseerd. De uurtjes, de secondes, de minuten tikken weg. Totdat we naar die uitreiking gaan. En aanwezig bij die uitreiking zijn ook Frank en Tom van The Barking Birds. Een band die nog steeds heel dicht bij Lucas on Air staat. Frank, hoe is het met je? Goed, dankjewel. En dit keer ook met Tom. Jij was er toen niet bij. Toen Frank en Nick de gast waren in de studio. Maar leuk dat je nu even tijd ook hebt om aan te schuiven. Frank, kun jij dan nog even voorstellen hoe precies de band in totaal en dan ook jullie functies natuurlijk? Zeker, ik zing en speel gitaar in de Barking Birds. Tom is bassist. Die was toen inderdaad, toen we in mei bij jou in de kast waren, afwezig. En Nick hebben we nog, die is drummer. En sinds kort, sinds oktober eigenlijk, hebben we aangekondigd dat we met een extra bandlid gaan spelen. En dat is een extra gitarist, Rinus. Ja, want daarom de vraag inderdaad, want jullie hebben uitgebreid. Klopt, ja, een kleine uitbreiding. Maar hier blijven we het wel ook echt bij jou. We zijn van 3 naar 4 gegaan, maar toch om iets meer gelaagdheid in de muziek aan te brengen, hebben we toch besloten om voor een extra gitarist te gaan. Oké, ja, dat is inderdaad een vraag die ik had waarom jullie daarvoor zijn gegaan. Maar goed, dat is wel duidelijk om te zien dat de band zich verder aan het ontwikkelen is op dat gebied natuurlijk. En ja, vandaag, jullie lopen hier al een tijdje rond. Wat vinden jullie van het netwerk-event tot dusver? Wordt het van opgestoken? Ja, zeker. Super cool. En ook leuk om met andere muzikanten en bandjes in contact te komen. Ik vind het super mooi dat het georganiseerd wordt, ja. Tom, wat zijn jouw ervaringen tot nu toe? Voor mij hetzelfde eigenlijk. Er is zoveel lokaal talent in de regio, dus het is mooi dat dit voor elkaar en met elkaar geregeld wordt. Ja, je gaf aan, hadden jullie nog een mentorsessie of zoiets dergelijks gedaan, Frank? Nog niet, maar we willen dadelijk nog eventjes... Oké, ga je zo meteen nog doen. Want waarom heb je dan besloten om dat te gaan doen? Nou, ik denk dat we door iedereen juist heel erg geïnspireerd kunnen worden. En zeker die mentorsessies, daar haal je alleen maar heel veel inspiratie uit. Ja, inderdaad. Inspiratie misschien ook wel voor nieuwe muziek van The Barking Birds. Want daar zit ik eigenlijk op te wachten. Hoe staat het ervoor met nieuwe muziek? Je wil een primeurtje? Ja, dat hebben we wel vaker in de show, zoals je weet. Nee, zeker. Die betrokkenheid van jou vind ik was super cool en leuk altijd. Dus bij deze januari, februari en begin maart gaan we weer de studio in. Om een tweede EP op te nemen. En ja, ik denk Tom, komend voorjaar dat we de eerste nieuwe muziek wel kunnen verwachten. Ja? En hoe pakken jullie dat dan aan? Gaan jullie het anders aanpakken dan we het vorige keer gedaan hebben? Op precies hetzelfde weer bij Robert? Ja, precies. Die ken je ook, hè? Die heb je ook wel eens in de studio gehad. De bedoeling is wel om dit keer weer hetzelfde studiogebruik te maken, maar het zal iets anders en nieuw ook voor ons worden, omdat we een extra bandlid erbij hebben. Maar de nummers zitten er echt helemaal goed in met z'n vieren, dus wij zijn er helemaal klaar voor. Nou, dat is goed om te horen. Uiteraard zijn jullie ook genomineerd, want daarom zijn jullie onder andere ook hier. I Paint the Horse in de categorie Song van het jaar. Hoe hebben jullie de marketing aangepakt om hopelijk met die prijs er vandoor te gaan straks? Nou ja, eigenlijk hebben wij het gewoon binnen ons netwerk gedeeld. We zijn er niet heel hard achteraan gegaan. Het is natuurlijk lastig om mee te doen aan zo'n prijs en dan ook nog te verwachten dat je gaat winnen als er al zoveel talent meedoet. Dus we zien eigenlijk wel hoe het loopt. Ja, nou goed, en dat is ook wel iets, want eigenlijk de winst zit hem juist in hier zijn. Lekker netwerken tot dusver. En lekker praten met mensen. I Paint the Horse gaan we dus draaien als genomineerde plaat. Frank, wil jij hem aankondigen zodat de mensen hem thuis ook uiteindelijk kunnen gaan inhoren om te starten? Heel graag. Nou, bij deze dan. Hier komt van The Barking Birds, I Paint a Horse. That
I Paint a Horse dus van de Barking Birds hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Het is super gezellig hier. Het begint ook al steeds voller te druppelen, heb ik het idee, hè Bas? Ja, dat is wel zo. Ook beneden, ja, wij zitten naar boven, maar beneden is natuurlijk de foyer voor de kleine zaal. En daar stromen heel veel mensen binnen. Iedereen die zo meteen bij die uitreiking wil zijn. Ja, in de tussentijd lopen ze dan even naar boven, maken ze een rondje over het netwerkevent hier. Zien ze mij, maar zien ze ook nog heel veel andere dingen, waaronder Pim met zijn gitaarstand. Pim, hartstikke leuk dat je er bent. Ja, dat vind ik ook. Ja. En jij maakt gitaren, dat vroeg ik net, hè? Want wat is het precies wat je doet? Ik ben gitaarbouwer, instrumentbouwer, ja. Inderdaad, en je hebt er een paar hier liggen. Ja. En dat is dus iets waar je toch wel dan hier veel potentiële klanten kunt spotten, kunt zien. Of hoe pak je dat aan? Ja, dat klopt. Het is ook een netwerkbijeenkomst. Dus naamsbekendheid is hier wel groter. Ja, dat is mooi, toch? Heb je al wat mensen langs je standje gehad en wat zijn dan reacties die je krijgt op die mooie gitaren die je maakt? De meeste reactie is, dat is een hoop werk. Ja, dat kan me voorstellen. En dat klopt ook, maar ja goed, alles wat je leuk vindt, dat is eigenlijk geen werk. Ja, dat doe je met passie inderdaad. Ja, precies. Ik vond het wel tof. Wij waren net even met de camera bij jou en toen liet jij een gitaar zien. Want je vindt het heel tof om spullen te maken van dingen die alles gebruikt zijn. Ja, man. Kun je dat verhaal vertellen van die ene gitaar die je net liet zien aan mij? Oh, de body is van een trap van het Grootjes College. Dat is Irocco. En de hals is van het Sofianum College, het Nieswieler. Dus het zijn twee scholen, daar hebben honderdduizenden kinderen overheen gelopen en nu kun je het vasthouden en is een Maakt een gitaar van. Ja, grappig toch? Zijn er nog meer aparte dingen, nog meer van dat soort dingen waar je ooit eens een gitaar van hebt gemaakt dan? Ja, ik kreeg vorig jaar een barbecue in een doos en daar heb ik van het karton van de doos een gitaar gemaakt en dat werkt. Oké, een kartonnen gitaar? Ja, en ik heb ook eens een keer op de Schelling, we gaan op de Schelling op vakantie en van de Duikclub heb ik een stuk koperplaat gekregen dat een paar 100 jaar geleden op een schip zat dat gezonken is voor de kust. Dat hebben ze opgedoken en dat heb ik ook verwerkt in gitaren. Ja. Oké. Ja. En nu heb je eentje van een skateboard, toch? Ja. Skateboard. En wat voor een gitaar of wat voor een soort ding gaat er dan... ik neem aan als het zo'n apart materiaal is, zo'n aparte dingen zijn, dat er dan ook veel meer tijd in gaat zitten. Wel meer tijd, maar het is ook wel grappig, toch? Ja, zeker. Wat is dan de gitaar waar je echt ooit het langst aan hebt gewerkt en uiteindelijk dan af hebt gemaakt? Wat was de meest uitdagende? Dat is nog steeds, die hebben we nog steeds niet af. En dat is een akoestische gitaar. Ja. Oké. Nou, dat is wel echt, er gaat echt veel tijd in zitten, ja. Dus gewoon echt zelf een akoestische gitaar bouwen zoals we hem eigenlijk kennen? Ja, oké. Maar dan wel stiekem een eigen vorm. Ja, zeker. Dus toch een beetje een eigen flair eraan geven. Ja, precies, ja. Wat dat betreft. Bas, jij spookt hier ook nog een beetje rond vandaag op het netwerkevent en hierboven dus. Wat zit hier nog meer allemaal? Ja, je hebt hier, dus Pim, jij en nog een ander onderdeel van de muziekmarkt, vond ik heel tof. Vinyl Family aan mijn hoofd. Vinyl Family. Daniel net van de Nieuwe Noornacht Academy runt dat ook. Daniel staat daar, zwaait op dit moment. Maar zij verkopen dus platen. En Daniel heeft me net een beetje verteld, ze hadden in coronatijd heel moeilijk om aan geld te komen als muzikanten. Dus wat ze toen deden, weet je wat we gaan doen? We gaan platen verkopen die we zelf niet meer in onze collectie willen hebben. Nou ja, en dat is dus flink uit de hand gelopen. En nu staan ze vaker op beurzen en op zo dagen zoals vandaag. En hier bakken met vooral veel pop, punk, elektronische pop en kun je lekker in de bak gaan. Het zijn veel verschillende genres die hier vandaag te vinden zijn. Onder andere ook countrymuziek, daar zijn wij natuurlijk van. Gaan wij door naar Luke Combs en Sheriff You Want To. Vind je goeie? Ja, Bas kan er ook wel van genieten. Hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. Heb je reacties? Laat vooral een comment achter. Hier vanuit de Limburgse popprijzen in de muziekgieterij. Well, me and my buddies went sneaking out about 2 a.m. to go and catch us some trout. And that's when I saw that car pull up. He said, boys, I don't care that you're way out here, but you look a little young for all that beer. And when he got close, I couldn't tell who that was. He said, I ain't the cops, I ain't your parents, boys, you're dealing with the county sheriff. So I said, we can share if you want to. So buddy, won't you take a sip and help us finish it tonight? I ain't giving you an attitude, but I can tell you're in a bad mood. And just a little bit will have you feeling just right. So dude, we can share if you want to.
boys sneaking out again. A quick turn around, it was the next weekend. We had the single cab all filled up with smoke. He came up quick and tapped on the glass. I dropped that joint and sat up real fast. And when I saw who it was, damn, I almost choked. Well, it wasn't the cops, it wasn't our parents, it was our old friend, the county sheriff. So I said, we can share if you want to. So buddy, won't you take a hit and help us finish it tonight? I ain't giving you an attitude, but I can tell you're in a bad mood. In just a little bit, we'll have you feeling just right. So dude, we can share if you want to. Got off both times, even though we crossed that line. And you can too, cause all you have to do is say, we can share if you want to. So buddy, won't you take a sip and help us finish it tonight? I ain't giving you an attitude, but I can tell you in a bad mood. In just a little bit, we'll have you feeling just right. So dude, we can share if you want to. Lucas. We can share if you want to. Met Sheriff If You Want To hier in Lucas en R op Echt TV Maastricht. Ja, de genomineerden stromen binnen. Het wordt steeds drukker hier in het netwerkevent. Waaronder Ruby Mus nu aan tafel. Hey Ruby, leuk dat je er bent. Goedemiddag. Ja, een tijd geleden alweer dat je te gast bent geweest bij Lucas en R. Ja. Wat vond je, kun je nog herinneren dat je te gast was? Wat vond je er toen van? Oh, ik weet dat ik het nog heel spannend vond. Want dat was de allereerste keer dat ik werd uitgenodigd en moest praten op de radio. Dus ik vond het allemaal hartstikke spannend. Maar gelukkig was er toen ook nog een andere artiest bij. Ja, zeker. Dus ik kon een beetje zo pingpongen en dan kon ik af en toe op adem komen. Muberino was er toen bij, een DJ inderdaad. Dus dat is altijd wel fijn, die dynamiek aan tafel. Dat doen we ook veel in het programma. Veel verschillende Limburgse artiesten tegenover elkaar zetten. Ja, en jij zit ook wel in een hele speciale categorie, de belofte. Ja, klopt. Wat vond je ervan dat je genomineerd bent? Nou, ik was heel excited. Ik ook verrast, want ze kwamen dus helemaal naar mijn huis toe en zijn me op een middag komen verrassen. Ja. Dus ja, ik vond het gewoon hartstikke leuk en ik ben benieuwd. Ja, inderdaad, want het is al, je bent al eerder betrokken geweest ook bij het event. Vorig jaar heb je nog opgetreden op het podium. Hoe vind je dat zo'n event als vandaag, waar iedereen is, waar alle genomineerden, maar ook eigenlijk de hele Limburgse muziekscène bij elkaar komt? Hoe belangrijk is dat? Ik vind hartstikke vet dat dit zich nu zo steeds groter aan het ontwikkelen is. Want een paar jaar geleden was het natuurlijk dan de allereerste keer. En toen was ik er ook bij. En het is gewoon heel vet om te zien dat het zo ontzettend aan het groeien is. En dat er gewoon veel meer een connectie vormt in Limburg zelf met de industrie die er al is. Mm-hmm. Waarvan ik bijvoorbeeld niet wist dat die bestond. En Ja. dan nu kom ik ineens iedereen tegen en denk, oh my god, al die connecties en iedereen eindelijk elkaar leuk te zien hier en daar. Ja. Dus ja, het is gewoon vet. Als je zo terugkijkt op die jaren, je hebt dus echt alle jaren wat meegemaakt. Is er dan iets wat je deze evenementen jou heeft opgeleverd in je muziekcarrière? Ik denk dat Pop in Limburg, die prijs die ik toen gewonnen heb, eigenlijk een start is geweest om mijn connecties eigenlijk uit te breiden. En echt mensen te ontmoeten die me verder konden helpen. Ja, Ja, dus het geeft je eigenlijk een zetje op dat gebied, hè? Ja, dit was echt mijn start daarvoor, ja. Vanavond dus genomineerd in de categorie De Belofte. Als je wint, dan mag je naar Pinkpop. Hoe ver is dat? Hoezeer hoop je dat je daar gaat winnen dan? Oh, ik zou het heel graag winnen. Willen. Maar ja, ik zou het heel graag willen en ik heb er heel veel zin in. En bedoel, er zitten hartstikke vette artiesten er weer bij. Dus you never know. Mhm. Maar het zou wel heel speciaal zijn als ik eindelijk op dat podium mag zijn. En niet als publiek, maar als artiest. Als artiest ja. op dat gebied, ja. En als winnaar dus ook eventueel. Dat gaan we dus vanavond zien. Er is ook een plaat van je genomineerd, dat is Don't Lie. Ook een van je nieuwste. Je mag hem zelf aankondigen wat mij betreft. Yes, dankjewel. Dit is Don't Lie van Ruby Mus. Don't lie.
keep my heart open. 'Cause you could turn me up every time there's having a follow. And all I can say is I'm hoping that you won't prove it wrong. Oh no, don't lie, don't lie, don't lie. 'Cause I intend to believe in things that aren't true. So don't lie to me. Time to be for the long run. Maybe you can please me. You should know that I will find someone. Don't inhale my voice again. Don't leave me bruised. Dit is Lucas on Air, live vanuit de muziekgieterij bij de Limburgse Popprijzen. She cut me loose and caught herself a somewhere wind. I haven't heard a word and haven't seen her since. She disappeared quicker than this double shot of gin. 'Cause everybody at the bar started asking, how's your girl? She ain't my girl. Where's she been? I ain't quite sure. Good question, no telling, but I'm betting she's probably in Texas. Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. She might be down in Georgia at her mama's for the week. Could be Carolina, California, something's telling me. She's somewhere in the Lone Star State with all the rest. Yeah, that one king song knows best. She's probably in Texas, Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. How's your girl? She ain't my girl. Where's she been? I ain't quite sure. Good question, no telling, but I'm betting she's probably in Texas. Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. She's probably in Texas. She's probably in Texas. Blake Shelton met Texas hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Texas zijn wij niet, wij zijn in Maastricht. Wij zijn in de muziekgieterij live bij de Limburgse Popprijzen. We gaan al langzamerhand richting de klok van 4 uur en de reclames van 4 uur. Maar zometeen dan zijn we uiteraard terug, onder andere met Jeroen. Jeroen, jij bent alvast aangeschoven. Ja. Zometeen gaan we het ook over jouw nominatie hebben, want jij hebt flink campagne gevoerd, heb ik begrepen. Ja, je moet wat doen. Je moet wat doen inderdaad en zo kun je er wat van maken. Dus zometeen na de reclame en na het nieuws van 4 uur is het inmiddels, zijn we terug. Tot... Wauw, nu bij het Nederlands Slaapcentrum 21% btw-korting op een Halsing boxspring. Ga naar slaapcentrum.nl. Het Nederlands Slaapcentrum, meesters in slaapcomfort. De feestdagen, die vier je met het beste. En dat vind je bij Supervleeshal Hendricks. Geniet van mals feestgebraad, kalkoenfilet, gevulde kalkoen, rosbief en beenham. En ontdek de heerlijke klassiekers van het huis. Kant-en-klare rosbief of kalkoenfilet met champignon roomsaus, vide, konijnenbouten en zelfs verse worstenbroodjes. Ook complete schotels voor steengrill, fondue, gourmet of Grieks. Allemaal topkwaliteit en met gratis sausjes. En met zeker de voordeelcolis tot wel 10 kilo feestvlees niet. Bestel je kerstvers vlees voor 21 december en voor oudjaar voor 28 december. The place to be voor het lekkerste en voordeligste vlees. Supervleeshal Hendricks. Oh,
Jos, lekker. Fly. Ik is die van bakkerij Emmerix, Pierre, inderdaad. Bakkerij Emmerix. Zelfs op zondag krijg je dan nog ovenfeestje, broodjes en vlaai. Heerlijk. Ideaal voor het bezoek straks. Ik heb nog gedangenstrudels, Pierre. Is de vlaai lekker, Pierre? Ja, wie lekker? Bakkerij Emmerix in Vroenhoven. Thee is pas lekker. Voetballen? Pluto Sport. Voetbalschoenen, kleding en ballen? Pluto Sport. Nike, Adidas en Cruijff? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. Meneer, mag ik u wat vragen? Ja? Waar kent u Hesi van? Hesi, ja, van de cv-ketels natuurlijk. Oh, maar Hesi biedt meer. Zoals zonnepanelen, warmtepompen, airco's. Oké. Ja, en met dezelfde service die je gewend bent. Klanten beoordelen Hesi zelfs met een dikke 9. Oh ja, alle producten van Hesi kunt u kopen, maar ook huren. Dat is mooi, hè? Meer weten? Ga dan nu naar hesi.eu. Met Rederij Stiphout wordt een dagje erop uit een nautisch avontuur. Bijvoorbeeld met de 4-sluizentocht. We varen door 4 indrukwekkende sluizen in een prachtig landschap. Waaronder een oud kanaal uit 1825 en het Albertkanaal met 60 meter hoge rotswanden. Ook gezellig de boottocht naar Luik. We wandelen door de stad en op zondag natuurlijk over de Luikse Markt. Tijdens beide tochten passeren we de sluis van Ternaaien met een indrukwekkend hoogteverschil van 15 meter. Ahoy en enjoy! Reserveer op stiphout.nl of bel 043 351 5300. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 4 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De Israëlische premier Netanyahu verwacht dat de tweede fase van het staakt het vuren in Gaza zeer binnenkort ingaat. De eerste is nu afgerond, maar de volgende wordt volgens hem lastiger. Er wordt over de precieze afspraken nog onderhandeld. Het Amerikaanse plan spreekt over terugtrekking van Israël, ontwapening van Hamas en een internationaal bestuur. Maar Hamas wil alleen ontwapenen als eerste Israëlische bezetting eindigt. Netanyahu zegt deze maand nog met de Amerikaanse president Trump te praten. Voormalig D66-minister Roger van Bokstel en oud-CDA-minister Kees Veerman vinden dat de VVD moet aanschuiven bij D66 en CDA voor een minderheidskabinet. Een brede coalitie met GroenLinks-PvdA achten ze niet haalbaar, zeiden ze in Buitenhof op televisie. Van Bokstel noemde een minderheidskabinet een goede formule. Veerman heeft grote twijfels over de samenwerking met GroenLinks-PvdA. Hij wijst op de afstand tussen het CDA en GroenLinks en de onvoltooide fusie van de twee linkse partijen. Provincies presenteren steeds meer eigen plannen om de stikstofcrisis aan te pakken, terwijl landelijke maatregelen uitblijven. Gelderland en Zuid-Holland denken aan zones rond kwetsbare natuur. Overijssel wil in meerdere gebieden starten met ingrepen. De provincies zeggen dat de vergunningverlening vastloopt en voelen zich in de steek gelaten door Den Haag. Ondertussen werkt landbouwminister Wiersma aan een rekenkundige ondergrens voor kleine bouwprojecten, maar de invoering ervan blijkt lastig. En de ontknoping in het wereldkampioenschap van de Formule 1 met de Grand Prix van Abu Dhabi leverde geen spannende verschuivingen op. Max Verstappen won de race, maar werd onttroond als wereldkampioen door Lando Norris. Het team van McLaren levert dus voor het eerst in ruim 4 jaar een nieuwe titelhouder in de koningsklasse van de autosport. Norris finisht als derde na teamgenoot Oscar Piastri en de Brit is daarmee voor de eerste keer in zijn Formule 1 loopbaan wereldkampioen. Het weer bewolkt met vanuit Zeeland op steeds meer plaatsen regen, in Groningen pas vanavond. Mogelijk laat de zon zich ook nog even zien. Het is een graad of 11 en er waait een zwakke tot matige zuidelijke wind. Tot zover het radionieuws. Hele fijne dagen, gezelligheid in huis. Merry Christmas, bij ons voel je je thuis. RTV Maastricht. 3 uur lang live vanuit de muziekgieterij in Maastricht bij de Limburgse Popprijzen. Keep chasing that same old devil down the same old dead
1-0 in Oklahoma van Luke Combs hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. Welkom in het laatste uur alweer van deze locatie-uitzending. Ja, de tijd vliegt echt enorm, moet ik zeggen. Het gaat behoorlijk hard, maar het is wel heel erg gezellig. Want het netwerkevent en de popprijzen worden steeds drukker en het wordt steeds meer mensen die binnenstromen. Onder andere dus Jeroen, je zit al even een tijdje aan tafel, maar ja, het nieuws komt er tussendoor, daar moeten we even op wachten. Hoe is het verder met je, Jeroen? Een tijdje geleden alweer dat je gast bent geweest bij Lucas van Air. Ja, totdat ik bij jou was. Dat is inmiddels dik 2,5 jaar geleden. Ja. En dat was toen met het liedje Just weer in het boek, het verhaal van Melanie. En daarna heb ik nog een liedje uitgebracht in het Nederlands, Nederlandstalig. Stop de tijd, dat deed toen toch vrij weinig. En dan merk je toch dat je als echte Limburger, de harde G, ik denk dat het voornamelijk is, dat het dan de muziek dan toch niet echt raakt. En toen heb ik daarna gewoon besloten, weet je wat, dat liedje van Melanie was toen zo mooi. Ik ga gewoon alles doen in het dialect. En toen heb ik hetzelfde liedje heruitgebracht, maar dan in het Limburgs. En toen kwam dat liedje binnen op nummer 3 bij Henk Hover in de uitzending van L1. En daarna de allernieuwste single Is Dit Het Nu uitgebracht. Ja. En dat is de huidige single. En met die single ben ik nu genomineerd bij de popprijs. Ja, inderdaad. Van het jaar. Nou ja, je neemt al de vragen uit de mond eigenlijk sorry. wat dat betreft. Nee, dat maakt niet uit hoor. Maar het is inderdaad, Is Dit Het Nu? Je bent er redelijk actief geweest de laatste tijd. Je bent sowieso flink campagne aan het voeren. Sowieso ook om vanavond met die prijs er vandoor te gaan. Ja, tuurlijk. Ja, met de prijs er vandoor gaan. Ja, dat zou natuurlijk heel mooi zijn. Maar dat is, kijk, je krijgt nu een springplank om jezelf te promoten. En het is heel stom als je die springplank niet gebruikt. Ja, zeker. Dus ja, je kan nu uit naam van Pop in Limburg kun je jezelf in de kijker spelen. De hele Limburgse muziekscene is hier en het is lekker gezellig. Hoe heb je dat dan aangepakt? Zo stemmen verzamelen, het bekendmaken dat jij genomineerd bent? Ja, vooral alle socials gebruiken, van TikTok tot LinkedIn. Je bent behoorlijk actief erop, hè? Ja. Facebook, Insta, noem maar op. En ik heb van wat niet geschoten zeg ik, het is altijd mis. Ja. Dus ik denk, ik ga gewoon alle socials inzetten en dat heb ik gewoon echt een paar keer teruggepakt. Dus niet één campagne, maar gewoon meerdere campagnes. Want je kan hem invliegen op verschillende manieren en dat heb ik dus ook gedaan. En vooral ook de mensen gevraagd, luisteren naar het lied. Dan vind je het mooi, stem dan. Dus ga niet stemmen zomaar om te stemmen, maar luister vooral. Dat vind ik wel een mooie gedachte dan eigenlijk. Je kan wel vragen om te stemmen. Ik wil vooral dat mensen tot mijn muziek mensen raakt. En begin volgend jaar staat er weer een nieuwe single op de planning. En dat is ook een liedje wat echt heel veel mensen ook weer gaat raken. En dat is ook het enige wat ik hoop. En dat ik beaam met mijn liedjes. Ja. Mensen raken en hoop geven en noem maar op. Ja, zo pak je het goed aan in elk geval. Is Dit Het Nu? Die gaan we natuurlijk nu draaien. Zou je die dan nog kort even willen toelichten, zo aan het verhaal erachter, voordat we naar gaan luisteren? In het kader van, we moeten er dus echt naar luisteren. Ja, daarom. Je gaat nu luisteren naar Is Dit Het Nu? Is Dit Het Nu? Mijn ouders leven nog, laat op voorop staan. Maar het is wel een ode aan mijn ouders, tot ik gewoon trots ben op alles wat ze gedaan hebben voor mij en mijn broer, die ook hier is. Die zit hier aan de tafeltje naast ons. En dus tot het goed is. Ze hebben het gewoon goed gedaan en daar ben ik gewoon rete trots op. En ik denk, dit liedje, ze weten, dit liedje wordt ooit het uitvaartliedje. Dat gaat het ooit worden. En dat was ook een beetje de achterliggende gedachte, om onze ouders te eren. Maar liever nu. Nu ze ook leven, nog kan. Ja, dan achteraf en ze hebben het liedje nooit gehoord. Prachtige gedachte daarachter, daarmee gaan we dan luisteren. Jeroen Heilige met Is Dit Het Nu? Is dit het nu? Is dit nu het einde? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het einde? Gelachen en genoten, zeker al getronnen gelaten. Is dit het nu? Gestrekt lang goed, alleen een foto op die een boek. Geboren school hel werken, dat boek is nu. Men heeft heel veel, toch heel veel gedaan. Net niks te meer of te weinig, maar groot en voldaan. Is dit het nu? Is dit nu het einde? Geboren en getogen,
Gelachen en genoten, zeker al getrokken geloten, is dit het nu? Genoten van het leven, gans voorzichtig, maar toch. De Franse zon in het gezicht, de liefde vulste nu nog. Genoten van de kenjer, het schoonste wat er is. Ten eigen vlees en bloed, wordt ooit het grootste gemis. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Gelachen en genoten, zeker al getrokken en geloten. Is dit het nu? Bloed is dikker als water, dat is leven op het eerste gezicht. Leef nu en niet later, ik blijf er immer voor dich. Bloed is dikker als water, dat is leven op het eerste gezicht. Leef nu en niet later, ik blijf er immer voor dich. Même après mon départ, is dit het nu? Is dit nu het eind? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Gelachen en genoten, zeker hoog getrokken en geloten. Is dit het nu? Is dit nu van Jeroen Heilige dus, die net aan tafel zat. En inmiddels zijn natuurlijk alweer de volgende aangeschoven. Ik heb Rob en Isaiah aan tafel. Van harte welkom heren, leuk dat jullie er zijn. Dank je. Rob, jij vanuit de muziekgieterij. Allereerst, dat wil ik heel erg zeggen, dank voor de gastvrijheid. Ja, heel graag gedaan. Het is een hele mooie plek wat jullie hier hebben. Ja. En het is heel erg leuk. Isaiah, jij bent genomineerd als Young Professional. Klopt. Dus ook voor jou een hele speciale avond. Ja. Maar als we kijken naar de plek waar dit dan is, de muziekgieterij. Rob, hoe blij zijn jullie dat jullie dit evenement dit jaar hebben mogen hosten en ook wel vaker doen natuurlijk? Ja, we zijn super trots. Het is mooi om de muziekindustrie van Limburg hier in huis te hebben en dat we het kunnen faciliteren. Inclusief een mooie show en dat ze onze faciliteiten kunnen benutten. Ja, perfect eigenlijk. Ja, inderdaad. En jullie zijn als muziekgieterij ook stevig aan de weg aan het timmeren, onlangs het AIR-principe geïntroduceerd. Nou ja, we hebben naast de programmering die we doen, hebben we een productiehuis bij de muziekgieterij. En binnen dat productiehuis focussen we ons op talentontwikkeling en op educatie. En het AIR-traject is een van de programmalijnen die we hebben. Mm-hmm. Naast educatie op school en bandcoaching en workshops en studiosessies. Dus we hebben een heel divers pakket wat dat betreft. Ja, inderdaad. Jij bent genomineerd als Young Professional. Isaiah, hoe tof vind je het dan bijvoorbeeld ook zo'n plek als de muziekgieterij dit allemaal heeft? Ja, super tof. Je ziet het niet vaak dat er zulke evenementen georganiseerd worden en dat daar de ruimte aan wordt gegeven door inderdaad een plek zoals de muziekgieterij. En zeker mooi dat het ook lekker lokaal is. Ik kom zelf in de buurt van Venlo, maar ook de muziekgieterij heeft een plekje in mijn hart. Zeker. En jij als Young Professional, wat doe je precies als Young Professional in de muziekwereld? Waarom ben je genomineerd? Ja, mensen vinden het altijd moeilijk als ze mij vragen van wat doe je nou? Dan vind ik het ook altijd moeilijk om uit te leggen. Maar heel veel. Best wel veel verschillende dingen, voornamelijk het werk achter de schermen. Dus zo ben ik ook muziekprogrammeur bij Zomerparkfeesten. Ik ben talentmakelaar voor Pop in het Gelderland, dus een soort van de tegenhanger van Pop in Limburg. En ik heb een eigen boekingskantoor waar ik ongeveer 7 artiesten semi-opkomend ondersteun met boekingen en eigenlijk alle andere zaken. Ja, inderdaad. En hoe lang doe je dat dan al? Want het is nog steeds natuurlijk Young Professional, dus je zit nog redelijk vroeg in je carrière. Ja, zeker. Ik ben nu 24 en toen ik begon was ik 18. Dat was volgens mij toen corona net was. Okay. En toen ben ik eigenlijk begonnen met heel laagdrempelig in een jongerencentrum de studio te beheren samen met een vriend van mij. En dat groeide uiteindelijk gewoon door tot een groot netwerk, veel artiesten. En
dan wil je ook de volgende stap zetten binnen die muziekwereld. Ja, inderdaad. En dat doe je dusdanig goed dat je dus voor Young Professional genomineerd bent. Had je dat verwacht? Nee, totaal niet. Ik zat bij Summer Park Festival, net de editie, en dan kwam iemand naar me toe en toen waren net de inschrijvingen open van de popprijzen. En toen zei diegene van, ik heb je voorgedragen als Young Professional. Kon je via formulier en zo invullen. Ik zei, heel aardig. En toen werd ik tijdens ADE gebeld, toen was ik in Amsterdam en toen belde Pomme Limburg op van, je bent genomineerd. Dus, sorry, ik sta wel in de club een beetje luidruchtig. Nee. Ik was aan het werk, ik was bij een panelgesprek in Amsterdam-Noord. Dus ik was nog niet aan het feesten, dus het kwam heel mooi uit. Gefeliciteerd. Dankjewel. We gaan kijken wat het zometeen natuurlijk gaat opleveren. Rob, als jij hier over de netwerkevent loopt, de muziekgieterij, wat zie je dan? Wat vind je er dan van? Over het algemeen zie ik gewoon hele gemotiveerde mensen die allemaal heel graag iets willen bereiken. Die willen verbinden en dingen willen manifesteren. En dat is belangrijk, dat we dat allemaal doen en dat we met elkaar samenwerken. Ik denk dat dat ook het doel is, dat we niet naast elkaar opereren, maar met elkaar. Dan komen we het verste. Ja, zeker. En ik denk ook wel dat de muziekgieterij zelf, het is echt een begrip in Maastricht. Het is echt dus ook als je... En omstreken, hè? Ja, en omstreken inderdaad. De historie erbij pakt. Heel vroeger zaten jullie nog in het gebouw waar RTV Maastricht nu zit, de Banca Studios. Nu zitten jullie hier. Hoe trots ben je dan op die groep die hier de muziekgieterij beheert? Want dat is een hele leuke groep ook. Ja, heel trots. Ik was natuurlijk vanaf het begin betrokken en eigenlijk sinds 2013 nu in dit gebouw zijn helemaal. Ja, wat ik altijd mooi heb gevonden aan de muziekgieterij is dat ze vanaf het begin altijd een concertfunctie hadden, maar ook een studio. En ook dingen deden om artiesten verder te helpen. Dat vind ik heel sterk aan een poppodium. Dus dat je niet alleen maar programmeert, deels om je publiek aan je te binden, maar dat je ook investeert in de popindustrie. Ja. Dus en daar ben ik super trots op. Als ik kijk waar we nu staan en waar we zijn begonnen, dan hebben we nu 2 mooie zalen, een foyer, repetitieruimtes, studio en een mooi netwerk. En we manifesteren, we lopen over van de ideeën. Daar moeten we zelfs een stop op zetten. Laten we maar zorgen dat de dingen die we doen goed doen. Ja. Dus daar zijn we heel hard aan het werken. Dus we zijn super trots. Tot slot een blik op de toekomst misschien. Wat hebben jullie, waar werken jullie nog aan? Wat zijn jullie echt trots op in de komende periode muziekgieterij? Wat je dus net aangaf, dat AIR-traject. We zijn nu 1 december begonnen met een open call. En artiesten kunnen zich inschrijven om mee te doen aan het AIR-traject. We zullen er 4 selecteren. En die kunnen dan ongeveer een dik jaar hier aan het werk. En die gaan we maatwerk bieden en kijken of we ze kunnen verder helpen in hun carrière. Dus dat is een van de dingen waar ik heel trots op ben. Zeker. Ja. En als mensen dus, muzikanten zich daar dus voor willen aanmelden, daar in dat traject willen komen, hoe doen ze dat dan? Er is via de website kan het sowieso. Er is ook een persbericht uitgegaan. Dus als het goed is, zijn onze collega's in de industrie ook op de hoogte. Maar in ieder geval via de website van de muziekgieterij kun je je aanmelden. Ja. Oké, nou dan onthouden we dat en laten we hopen dat daar natuurlijk heel veel mensen op afkomen. Dat zal heel erg geweldig zijn. Het is sowieso super dat jullie zo'n initiatief hebben, dat jullie vandaag het zo geweldig hebben gedaan. En nogmaals hartelijk dank voor de gastvrijheid hier, tot wij de studio hier hebben neer mogen zetten en de uitzending hier nog mogen maken. Dat doen we. Jij bedankt dat je er bent. Dus het is alleen maar goed voor iedereen. Kijk, win-win situatie wat dat betreft. En wij zitten hier nog tot 5 uur, want dan zijn we natuurlijk aan het aftellen naar de muziekgieterij. Het is ergens wel 5 uur, nou in elk geval wel bij Alan Jackson. The sun is hot and that old clock is moving slow, and so am I. Workday passes like molasses in wintertime, but it's July. I'm getting paid by the hour and older by the minute. My boss just pushed me over the limit. I'd like to call him something, I think I'll just call it a day. Pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. This lunch break is gonna take all afternoon and half the night. Tomorrow morning I know there'll be hell to pay. Hey, but that's alright. I ain't had a day off now in over a year. My Jamaican vacation's gonna start right here. If the phone's for me, you can tell them I just sailed away.
And pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. I could pay off my tab, pour myself in a cab and be back to work before 2. At a moment like this, I can't help but wonder, what would Jimmy Buffett do? Funny you should ask, Alan. I'd say, pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. Pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. You don't care. I don't care. It's 5 o'clock somewhere. What time zone am I on? What country am I in? It doesn't matter, it's 5 o'clock somewhere. It's always on 5 in Margaritaville, come to think of it. I heard that. You've been there, haven't you? Yes, sir. I've seen your boat there. I've been to Margaritaville a few times. All right, well, that's good. Stumble my way back. Okay, well, we just want to make sure you can keep it between the navigational beacons. Between the buoys, I got it. All right, well, it's 5 o'clock. Let's go somewhere. I'm ready, crank it up. Let's get out of here. I'm gone. Ja, 5 o'clock van Alan Jackson, 5 o'clock somewhere. Nou, dat is het hier nog bijna, maar we tellen dus langzaam anderhand af naar die Limburgse popprijzen. In de tussentijd alweer de volgende aan tafel, Marije en Peer. Van harte welkom samen, leuk dat jullie er zijn. Hoi. Hey, dankjewel. Peer, ja, jou probeer ik al heel lang te gast te krijgen bij Lucas Nair. Ja. Nu is het eindelijk gelukt. Eindelijk. Van welke band ben je? Stel jezelf even voor. Ik ben van Fix. Fix de band inderdaad. Ja. En jullie hebben in 2024 nog een EP uitgebracht. En uiteraard besteden we daar ook graag aandacht aan in de show. Laten we gewoon nu een plaatje ervan van draaien. Maar onderdeel van de band, wat voor een band is het? Wie zijn het? Het is een 60s, 70s heavy rock band. We houden ook van psychedelische invloeden. Denk aan Black Sabbath, Blue Cheer, Led Zeppelin. Oké. Ik kom zelf uit Roermond. De meeste bandleden komen hier uit meer Zuid-Limburg, zeg Maastricht, Stijn, die kant op. Maar we hebben elkaar gevonden en... een bandje gestart? Bandje gestart. Zodoende? Band. Oh ja, is dat een... niks is een bandje. Je hebt ook geen DJ'tje of een organisatortje. Ja, of een band. Iedereen heeft een band. En ja, daar lopen er veel van rond hier vandaag, Marije. Jij ziet ze ook allemaal langskomen. Jij bent onder andere medebeheerder van de Playground hier in de muziekgieterij. Nee, ja, beheerder is wat anders. Beheerder is hier iemand die de repetitieruimtes doet. Ik werk bij het productiehuis. Dus we hebben een hele mooie piramide, waar misschien Rob net al van alles over heeft gezegd. Ik ben er voor artiesten en bands als Fix. Dus op het moment dat ze al iets hebben en die verder willen. Ja, en hoe is het dan om ze hier allemaal vandaag rond te zien rennen? Dat de hele muziekscène bij elkaar komt van Limburg. Hoe zou je de sfeer tot dusver beschrijven? Open, toegankelijk, geïnteresseerd. En zodoende kun je steeds meer netwerken hier op het netwerkevent. Zeker, ja. Ja, dat is natuurlijk al heel erg leuk. Peer, jij bent hier dus namens de band. Heb je al een beetje rondgekeken? Wat heb jij opgestoken van vandaag tot dusver? Als ik eerlijk ben, ik kom net binnengelopen. Oké, nou goed, dan moet je nog een beetje gaan rondlopen. Ja, nou ik kwam hier toevallig om onder andere even te babbelen met Marije. En zullen we het nu doen? wat mensen van mijn school. Docenten van mijn school die zijn hier ook om te socializen en connecties te leggen. Maar je gaat dus met Marije in gesprek over advies voor een band, advies voor het aanpakken van dingen? Ik heb een tijdje geleden met Marije samengezeten en Marije heeft mij en ons als band best wel goede tips gegeven en gewoon, ik zou niet zeggen richtlijnen, maar wel gewoon dingen om over na te denken en dingen om in je achterhoofd te houden. Maar nu ben ik bijna klaar met mijn opleiding en ik wil graag in de muziekscene blijven. Mm-hmm. En mocht dat niet als muzikant zijn, dan vind ik het ook niet erg om naast het podium te staan. Maar ik wil graag mijn weg daarin vinden. Oké. En dat is wel heel gaaf dat je die ambitie daarin hebt. Je hebt me dus een paar tips gegeven. Welke tips heb je gegeven, Marije? Welke tips heb ik jou gegeven? We hebben het vooral gehad over waar sta je als band zijnde. Waar loop je tegenaan? Wat is je ambitie? Wat heb je daarvoor nodig? Maar ook hele praktische dingen van hoe vaak kom je samen?
hebben jullie een repetitieruimte? En de communicatie daarin. Communicatie, met elkaar onderling. Ja. Dus je hebt het voor goed advies kun je bij Marije terecht wat dat betreft. Sowieso, dat is de grootste tip die ik vandaag heb, dat ik je advies kan geven. Nee, ik denk dat dat wel goed is om nog een keer hardop tegen iedereen te zeggen. Wees niet bang om uit te reiken en gewoon te vragen van hey, ik loop hier tegenaan of ik weet niet hoe ik verder kom. Of ik ben benieuwd wie bij jullie werken. Mail gewoon, bel gewoon. Alle talentontwikkelaars, iedereen die op educatie zit, is daarvoor. Ja, en wat dat betreft, ik heb ook altijd zoiets van een mailtje. Ja, dat kan. Het hoeft maar net in de juiste mailbox terecht te komen, zeg maar. Zo kun je dan toch steeds meer verder werken. Ik hoop je ook een keer met de band welkom te heten in de studio, de andere studio, de echte studio, zeg maar, de Banca-studio's. Laten we dat in elk geval afspreken. Maar voor nu gaan we een plaat draaien van Fix uiteraard, Peer. I Am heb ik klaarstaan, is dat goed? Helemaal goed. Zou je dat nog kort even willen toelichten? Waar gaat het dan over? Dit is de eerste song die wij ooit geschreven hebben als band. En ik moet zeggen dat het nog steeds een ijzersterk punt is in onze set telkens. Het gaat over gewoon kracht, het gaat over passie, het gaat over wie je bent. Wie je bent, daarmee gaan we hem draaien. I Am van Fix. I was headed downtown. I was looking for a friend, but he was nowhere to be found. So I head to the pub, where the drive was before. But now I'm looking for some answers, but still there's no clue. When I walk, I am. It gets as late as it gets. I have been thinking about the things that I regret. Chance that I have with the home of a friend, or the voice in my head. I like to stick around with the habits that I have, the purpose of it all instead of patiently in bed. I like to stick around and your friends don't mind, 'cause I need to chat a bit or else I won't sleep tonight. I am, it gets as late as it gets. I have been thinking about the things that I don't regret. I like to think it through before, but my head, they have solutions for the problems that I have. I Am van Fix hier op RTV Maastricht. En in de tussentijd de volgende muzikanten alweer aan tafel. You have to help me with your name. You just walked in here. Yes. Alban? Alban, yeah, Alban, exactly. Okay. Very nice to talk to you in English. Yes. Dat is er voor jou ook fijn, toch? Helemaal prima, totally fine. Martijn kennen we al, want Martijn is in het verleden al eens vaker te gast geweest bij Lucas Onair. Ja, eigenlijk is het ook de traditie, Martijn, dat je de laatste uitzending van het jaar te gast bent, hè? Daar zitten we toch heel kort bij nu, hè? We zitten er heel kort bij. Ik heb volgende week nog 1 uitzending, maar daarna is het de laatste van het jaar op vrijdagavond. Dus ja, de ene laatste zit je nu bij. Dus daar hebben we toch nog die traditie vast weten te houden op de valreep. Ja, ik vind het wel weer een eer in ieder geval, om weer zo in de buurt te zitten van die laatste. Ja. Hoe is het met je? Helemaal goed, ja. Veel muziek aan het maken. Veel mensen die bij mij muziek komen opnemen. Dus voornamelijk met andermans projecten bezig. Dus eigenlijk heel goed. Ja. En ja, dat valt me dus wel een beetje op. Een beetje met andermans projecten bezig in plaats van met je eigen. Nou, dat is totaal niet verkeerd natuurlijk, maar waarom? Ja, ik merk dat ik heel erg in de hip-hop ineens heel veel wilde doen. En ja, daarvoor heb ik nu wat meer connecties gekregen en merk ik dat daar ook wel wat vraag naar is. Ja, ook met carnaval en popdingetjes. Dus ja,
helemaal prima. En dan doe ik dat heel graag voor anderen. Ja, Album, jullie zijn elkaar hier op het netwerk. You met each other here on the network session, so to say. Yeah, exactly. How do you like it so far? It's really nice. Well, I came here, I had no idea what I should do because I'm new to the region, to Maastricht, to the music scene here. And so I was just thinking, I might discover what is going on. And then he came to me, started talking to me, and then we discovered, well, we are both music producers, both enthusiasts of kind of the same genres. And then we connected and discussed about. I had a few questions because I'm also an international business student, so I'm doing a small research, you could say, on the music industry here in Limburg, and I asked him a few questions about what he thinks that the scene is for him as a musician, and so I thought, I might also go to some panels to get some insights on other things from promoters. Very interesting. Very interesting. Well, that's pretty much what today is for, right? Yeah, I mean, exactly. that's what we're here for. Exactly. So that's very good. I have to say, you just walked in the broadcast, so I have absolutely no clue who you are. Yeah. But you should introduce yourself. You sound very interesting. Music producer, Album. From where you're from? From Luxembourg. Luxembourg. Okay. Yeah. Well, you're the first person from Luxembourg to be broadcasted on RTV Maastricht. I can guarantee you that. But how long have you been in Maastricht for? And have you been making music for a longer time already and picking that up here as well? Yeah, well, I've been in Maastricht for since August now, since I started my studies here, and I've been doing music for 5 years now. I started in 2020 when the lockdown came, so I had to find an activity to have time go by, and my dad, who was making music for a lot longer than me, he taught me the basics of music production and composition, and then I started doing it myself, getting into it, and now I've been doing it as a bedroom producer for 5 years, and now I'm trying to get to know the people here in Maastricht and the surroundings, to get some connections, also make songs with people here, and just have fun and do music with a lot of different people. Awesome. So you make music yourself as well? Is it on Spotify? Yes, exactly. I make music as Psysalian, and I do kind of electronic, pop, hip-hop, mix of all these genres. Awesome. Well, in that case, you should stop by at the Lucas on Air every Friday night from 7 till 9 on the same station we're broadcasting on right now. But now we're just having an on-location broadcast. But you're welcome to join a Friday night, so we should connect after that. Yeah, definitely. The funny thing is that he lives 2 minutes from the studio. Oh, really? Yeah. Oh, so whereabouts do you live? Like the two streets away or something? Yeah, literally. He can walk. I should live there. I'm there more often. Okay, well, and Martijn can tell you how cool. Well, if I can promote myself, Martijn, if that's okay with you, how cool it is. He's been a guest a lot of times already. Yes. How did you like it when you were a guest? I liked it very much. Lucas is the greatest person around here who supports literally every artist. So you should definitely go to Lucas, and it's always a fun time. Awesome. Well, we'll connect then. We'll make sure we play a song of you. We have to flip a coin here. Whose song are we going to play then? I think we have to play yours because mine have already been played there. That is if true. you don't mind, that's very nice. Thank you. So how then we should look it up. Album, or how do I find it on Spotify? So my pseudonym is Psysalion. So Psysalion. Psysalion. Let me see if I can. There we go. I think I have it. And you could play, for example, Fleur Bleue, my latest release, which came out about a month ago, I think. Well, there we go. Fleur Bleue. If you want to announce it yourself, then we'll listen to it. Fleur Bleue, a song that I wrote, I composed it, best friend of mine wrote the lyrics, and I'm really proud of it, so I hope you like it.
des champs bleus comme ceux d'avant, indépendants des repères, suivant ceux dont je rêve. Tout recommence, tout recommence, tout recommence, tout recommence. Une solution. Prends d'autres voies, sans le blanc soir, s'enfuir au loin, et ce sans toi. Recommencer à zéro, serait-ce une solution? Prends d'autres voies, changerait-ce mon destin, s'enfuir au loin? Est-ce vraiment moi? Recommencer à zéro, ambitieux idéal. Prendre une autre voie changerait leur vue sur moi. Je ne veux pas m'enfuir sans toi. Ja, Fleur Bleu in mijn beste Frans dus. Ja, heel erg gaaf dat we dus ook nog eens internationale artiesten hier vandaag te gast hebben. En wie weet zien we die wel terug binnenkort bij Lucas on Air. We zien nu ook iemand die nog nooit te gast is geweest in de studio van Lucas on Air. Arnoud, van harte welkom. Hi, goeiedag. Leuk dat je er bent. Jij bent van de band Phoenix Ashes. Dat klopt, ja. En jullie zijn ook genomineerd. Ja. En dat is, het is wel wat heftiger, hè? Ja, het is wel metal, ja. Dit is wel ons hardste nummer. Hardste nummer? Nou, dat is toch helemaal niet erg, want alle genres zijn welkom bij Lucas on Air. En dus ook fijn. dit, dus dat is hartstikke leuk. Maar kun jij, aangezien jullie nog niet te gast zijn geweest bij Lucas on Air, kun je even de band voorstellen? Wie zijn jullie allemaal en wanneer zijn jullie begonnen met de band? Ja, wij zijn Phoenix Ashes. We bestaan eigenlijk al heel lang. We bestaan eigenlijk sinds 2007. Hebben een beetje een Parkstad-achtergrond. Okay. In de hardcore scene zijn we daar begonnen. Een beetje de emo-kant op gegaan. En uiteindelijk, eigenlijk als ik even heel ver snel naar voren doorspoel. Met corona hebben we een beetje een hiatus gehad. Mm-hmm. En daarna zijn we teruggekomen. Toen hebben we een nieuwe EP opgenomen. Die veel meer metal is. Veel meer, ook wel wat moderner. En daar zijn we nu mee aan het toeren, aan het spelen. Ja, ik heb wel het idee dat wel zo die heavy metal, zeg maar die hard rock, punk, allemaal die kant, dat is wel een hele trouwe doelgroep of zo wat daarachter zit. Het zijn wel echt een hele hechte gemeenschap. Ja, dat is ook echt wel zo. Dat is ook echt een hele fijne community. En we zijn begonnen in Limburg en dat was altijd al best wel hecht. Maar nu hebben we ook contact gewoon binnen Nederland, binnen de Metal From NL community. Dat is echt gewoon van in het hele land. Mm-hmm. Ben je gewoon via WhatsApp in een grote groep zit je gewoon te kletsen over van alles. Ja. En wat dat betreft natuurlijk ook over de muziek. Jullie zijn dus vanavond genomineerd met die plaat. We gaan de Shores of Leith draaien, als ik het goed uitspreek. Ja, Lethe. Lethe, oké. Ja. Zou je die plaat even willen toelichten? Is het dan ook zo dat, ik denk dat heel veel mensen, ik gooi het even op stereotype. Als heel veel mensen luisteren denken, wat is dat voor een harde ding. Maar zit er dan toch een verhaal achter, een idee bij, hè? Ondanks dat het zo hard klinkt. Dus dat wil ik dan wel graag uitlichten. Ja. Nou oké, de Shores of Lethe is eigenlijk gebaseerd op Griekse mythologie. En dat is eigenlijk het laatste stopje waar je dan voorbij gaat voordat je de onderwereld ingaat. En het nummer is eigenlijk
Is het gebaseerd op iets wat je echt is overkomen? Of is het dat je echt schrijft op het feit, op ervaringen? Of? Ja, dat hoor ik wel vaker terugkomen. Nee, sowieso. We proberen altijd heel erg te schrijven ofwel over de wereld en de wereldpolitiek, ofwel over je eigen, over jezelf en je eigen ontwikkeling. Maar dit gaat eigenlijk over wat je achterlaat op het moment dat je overlijdt. Dus wat is belangrijk? Eigenlijk alleen wat is belangrijk? Gewoon alles wat je in je hart meeneemt. En al het materiële, dat is het niet. Dus de tekst is eigenlijk gaat best wel diep en best wel emotioneel. En dat hebben wij verpakt in enerzijds black metal en anderzijds we zingen met z'n vijven. En dat hoor je ook best wel veel terug in de muziek. Oké, nou dan gaan we hem draaien. Je mag hem wat mij betreft zelf aankondigen. Ah, vet. Dit is Venus Ashes met The Shores of Lethe.
Ja, het is echt alle genres, dat mogen duidelijk zijn, maar alle genres zijn ook welkom bij Lucas Nair. Dit is wel wat heftigere werk, maar wel een lekkere plaat. Van Phoenix Ashes dus, leuk om zij ook nog even gesproken te hebben, of in elk geval een afgevaardigde ervan. En nu, ja, ik heb jullie aan tafel gekregen, daar ben ik toch wel heel blij mee. Ja, Eddie, Antal en Desiree, leuk dat jullie er zijn. Het bestuur van Roermond in Tune, om het zo te heten. Ja, Desiree en ik zijn bestuur met Goof en Ton. Die zijn nu hier rondwandelen door de muziekgieterij. En Antal is een van de vele mensen die het zeg maar, mogelijk maken dat wij de dingen doen die we doen. Ja. Dus Antal die helpt ons met tig dingen. Vrijwilliger. Ja, en hij is hartstikke vrijwillig. Hij doet het ook echt vrijwillig. Hij doet het echt vrijwillig. Ja, nou, en dat is toch zeker waardering waard. En zeer terecht natuurlijk dat jullie ook in de categorie Beste Initiatief zijn genomineerd. En die dingen die jullie dan doen, Eddie, die je beschrijven, wat zijn dat dan allemaal? Ja, heel net kort. Eigenlijk hebben we ooit bedacht dat we meer live muziek in Roermond wilden promoten. Dat vonden wij, dat lag een beetje stil. En dat zijn we gaan doen door jam sessies te organiseren, door een soort talent, dat klinkt wat heftig, maar een talentroute te organiseren richting het festival Liverpool aan de Maas wat we organiseren. Dus bands kunnen zich inschrijven en winnen dan een podiumplek op Liverpool aan de Maas. Dat heet dan het Ruwe Diamanten Festival. We zorgen voor, dat is meer Desiree en Tons stokpaardje, voor Roermond Tune Invites. Daar kun je misschien iets over vertellen? Singer-songwriter avonden, wat kleiner, akoestischer. Waarbij er één hoofdact is die een invite uitnodigt en die invite is dan de volgende keer de hoofdact. En zo roleert het zeg maar door. Stokje door. Ja, precies. Okay. Ja. En als je vanuit de scene zelf gaat de bands krijgt, in plaats van dat wij gaan zeggen, nou, we denken dat die bands heel goed passen. Ja. Ja. Maar kort en goed, eigenlijk door dus die dingetjes en nog festivals organiseren, Weerstand Open Air doen we mee, programmeren we mee. En daar zorgen we ervoor dat vooral ook de kroegen zeg maar, en de zaaltjes het chic vinden dat er weer meer live muziek is. We bieden het gewoon aan, kosteloos. En zij hebben dan ook omzet en zo, en drank. Mm-hmm. Dus je denkt, hé, te gek, die gaan nu ook zelf weer boeken. Dus dat is heel ruig. En wij zorgen ook voor speelplekken voor bands. Ja, en zo, dat is toch echt al heel erg wat. Maar in de zin van, hoe hebben jullie het dan ook door de jaren heen zien groeien? Van niks. We bestaan nu 2 jaar, zeg maar, we gaan het 3e jaar in. En dat was niks. En we doen nou met 4 bestuursleden en pakken beet 25, 30 vrijwilligers. Er wordt even wat getest, geen probleem. Test 1, 2. Live uitzending. En wat je ziet is dat kroegen en locaties zelf ook meer dingen gaan organiseren. Ja, die zijn nu echt zelf aan de slag. En er zijn meer bands. Er repeteren heel veel bands in Roermond en die zagen we nooit, maar die zien we nu wel. Ja. Dus, en er worden ook bands van 15, 16 jaar ineens gevormd. Die eerder, weet je, dus ja, dus er komt ook steeds wel bij natuurlijk. Ja. Exact, ja. Antal, als jij uit die periode dat jullie dit doen, nou 1 evenement of 1 ding of 1 iets, een leuke herinnering moet uitkiezen, wat denk je dan echt van, ja, daar heb ik een goede herinnering aan bij Roermond Tune? Ja, als vrijwilliger ben je natuurlijk vooral bezig met hand- en spandiensten. Hè? Dus het gaat toch met name om helpen met opbouwen. Maar wat super leuk is als je daar als vrijwilliger aan de slag bent, is dat je gewoon de hele tijd bezig bent om naar bandjes te kijken. Ja. Ik ben naar bandjes aan het kijken. Ik ben aan het kijken, nou, wat kunnen we doen om die muziek te promoten. Je kunt ook een beetje meedenken. Er zijn allerlei subcommissies waarbij, ik zit dan in de communicatiesubcommissie en dan kun je verder mee lullen over hoe kunnen we dat nou het beste promoten? Dat hele zwikkie. Maar het allerziekste evenement, want dat was de vraag. Het bier- en bitterballenavond voor vrijwilligers. Dat klinkt goed op dat betreft, inderdaad. Ja. Nou ja, en wat dat betreft zeer terecht natuurlijk dat jullie genomineerd zijn. Hartelijk dank voor het aanschuiven. Dat vind ik heel erg leuk dat jullie... en trouwens, gefeliciteerd met jouw nominatie. Ja, inderdaad. Ja, we gaan het zien wat het gaat worden. Ja. Maar eigenlijk zijn we allemaal winnaars. Dat mogen duidelijk zijn. We doen de Nacht Academy ook, dus we gaan er samen heen. En wie dan ook met die prijs thuis gaat, kom ook vooral eens langs. Ja, Antal is al echt ook in de studio te gast geweest. Maar laten we dat ook doen. Ongeacht de uitslag vanavond, Nieuwe Noord Nacht Academy en Roermond Tune in 1 uitzending van Lucas Nair ergens in het volgend jaar. Afgesproken. Een beetje terugblikkend op vandaag ook nog. Dus ik ga jullie niet langer meer ophouden, want het duurt niet meer lang. We gaan beginnen met die uitreiking. Ja, let's go. Dus heb je al zenuwen of niet? Ik ben niet zo zenuwachtig omdat ik de mediaervaring wel een beetje heb. Maar wat dat betreft, ik was hier voornamelijk zenuwachtig voor dit. En dat is heel erg goed gegaan. Dus te gek. mijn avond kan al niet meer stuk. Lekker, wat dat betreft. Mooi. Dus we gaan door naar een volgende plaat. Lainey Wilson, Country is Cool Again. En dan tellen we af naar 5:00/6:30. These kind of roots, yeah, they sure don't grow out. Yeah, even in a guitar town, my crooked draw, the way I sung my
My mama's jeans sure stuck out like a bomb. In a metro city crowd, hold me, oh my, how things have changed. And I can't believe my eyes these days. Everybody wanna be a cowboy, drive a jumbo with a John Deere. Everybody want a backwoods farm with a tub full of ice down beer. Must be something in the water flowing out of the hollow blue collar. Must have caught a new wind. Doggone dadgummit, didn't see that coming. Country's cool again. Once you get a taste, you'll lick the spoon, learn every word to the dance and neon moon. And next thing you know, you'll hang a swing on a piece of land, start saying things like hell no, hot damn. Yeah, and if you dip your toe, you'll get bit by the bug and wanna wet alive. And that's the kind of trend, oh, that I can get behind. Everybody wanna be a cowboy, drive a jumbo with a John Deere. Everybody want a backwoods farm with a tub full of ice down beer. Must be something in the water flowing out of the hollow blue collar. Must have caught a new wind. Doggone dadgummit, didn't see that coming. Country's cool again. Country's cool again. Cool, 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 cool. Country's cool again. I said a cool, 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 cool. Country's cool again. Cool, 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 cool. Country's cool again. Everybody wanna be a cowboy, drive a jumbo with a John Deere. Everybody want a backwoods farm with a tub full of ice down beer. Must be something in the water flowing out of the hollow blue collar. Must have caught a new wind. Y'all hop in the back, how about that? This country's cool again. Ain't that some shit? I found a few hits. This country's cool again. So cool again. Country is Cool Again van Lainey Wilson. Ja, het is bijna 5 uur, nog 4 minuutjes in de uitzending. Maar voor die tijd gaat Martin en Miguel nog een nummer spelen. Dat moeten jullie maximaal 4 minuten doen, by the way. Take it away. Dat gaan we eerst doen. We gaan eerst een nummer spelen. Oké. If I keep our memories, could I let you go? My scars deep engraved it right into my soul. How'd I sleep as you carved out your last reward? On my knees while you were being such a star. I did my part, oh, oh, oh. Yeah, I showed up, oh, oh, oh. You took my love, oh, oh, oh. And drug it through the mud. I don't need you, I just need me to back up your bags and go. I don't wanna see you, no, I don't need you, I just need me to walk through that door. No, I don't really want you anymore. All this time I can't believe it was you who's got a hold on me. It seems you won't let me go. I don't need you, I just need me. Oh, oh. No more pretending like I just forgot. I felt the devil coursing through my blood. You broke me down until I asked for God. Led me into thinking I was not enough. I did my part, oh, oh, oh. Yeah, I showed up, oh, oh, oh. You took my love, oh, oh, oh. And drug it through the mud. I don't need you, I just need me to back up your bags and go. I don't wanna see you, no, I don't need you, I just need
need me to walk through that door. No, I don't really want you anymore. All this time I can't believe it was you who's got a hold on me. Seems you won't let me go. I don't need you, I just need me. Oh, guess you never broke my heart. Oh, still I'm left with all these scars. Oh, should have known right from the start. Oh, I pull myself up from the dirt. I just need me to walk through that door. No, I don't really want you anymore. All this time I can't believe it was you who's got a me. You won't let me go. I don't need you, I just need me. Dankjewel. Ja, je hoort het, weinig applaus in de zaal, maar dat heeft een hele specifieke reden. Namelijk dat iedereen al naar de uitreiking is, hè? Ja, iedereen zit al naar onder te rennen. Er is gewoon niemand meer over. Ja, wij hebben ook nog maar een minuut te gaan in de uitzending. Dus daarmee zit deze uitzending van Lucas On Air er weer op. Ik wil jullie hartelijk danken voor het luisteren. Ik wil jou voornamelijk ook hartelijk danken voor je hulp, Miguel. Martin natuurlijk ook. Jullie hebben me enorm geholpen Zeker. vandaag. En Mark natuurlijk ook, hè? Ja, Mark uiteraard die heeft het camerawerk gedaan. Dus het was hartstikke leuk vandaag en ik heb er echt van genoten. Dus ik wil jullie hartelijk danken voor jullie komst. Was heel gezellig. Ja, het is echt voorbij gevlogen die 3 uur, hè? Ongelooflijk. Maar we hebben constant mensen gesproken eigenlijk. Ja, het was echt packed was het hier, hoor. Die zitten nu allemaal in de zaal, die mensen. Die zul je ook niet meer op de camera zien, maar dat was echt bom en bom vol hierboven, hoor. Ja, dus wij gaan ook langzamerhand opruimen hier. Ik wil iedereen die mee heeft gekeken, mee en geluisterd, echt super bedanken. Ik heb het idee dat het allemaal wel goed is overgekomen. Dus daarvoor hartelijk dank voor het luisteren naar deze uitzending van Lucas On Air. En elke vrijdagavond zijn we natuurlijk gewoon regulier vanuit de studio. Komende vrijdag ook weer dan met de heren van The Basement Collective. Tot dan.